n'ai pas besoin qu'on me dise que tu es là. Mais je sais que tu es là. Oui, merci Jésus. Reçois la gloire, la louange et toute l'honneur, Seigneur. La gloire t'appartient, Jésus. Prends la place du grand roi. Neem de plaats van een grote koning. Et règne au milieu de nous. En heerst te midden van ons. Salamakabaya Bozambe. Hetgene wat van u is. Olomoto Alamakokite Amosa. Wat een persoon niet zou kunnen doen. Au nom de Jésus. In de naam van Jezus. Dans l'assemblée des saints, à soif je me tiens, et l'onction descend sur moi, constante mon destin, et dans le creux de ta main, l'onction descend sur moi, je suis disposé à toi. Is er iemand die kan zeggen? Je suis disposé cet après-midi. Ik ben beschikbaar deze namiddag. Zambe polisanga na mafuta na yo. Heer, laat mij volledig verweekt zijn onder uw olie. Est-ce que mon tour va koloba? Is er iemand die kan beginnen te spreken? Posa na yo eza nini na Wat après-midi is ya jouw yo? wil deze namiddag? Besoin na yo eza nini na Wat après-midi is ya jouw yo? wil deze namiddag? Oba Seigneur na nga disposé. Heer, ik ben beschikbaar. Polisanga na mafuta na osanga. Verweek mij met uw heilige zalving. Pakola na mafuta. Smeer mij uw zalf, uw olie. Père Jésus, En Heer, na disposé. ik ben beschikbaar. Comme la Bible dit, Zoals de Bijbel zegt. l'huile Olie sur la petite Aaron, op de overavond. sur ses barbes Op zijn baard. et sur ses styles. En op zijn kleren. Oui, Seigneur. Ja, Heer. Pendant que déverser l'huile comme la montoti na se. Laat uw olie vallen, dat het begint vanaf de top van mijn hoofd. Et tes retournons sont profiter de yango. En dat iedereen ervan mag profiteren. Au nom de In de Jésus. naam van Jezus. Merci, Jésus. Jezus. Je vais te les amener. Alléluia. Amen. Nous avons la présence en Zambé, mais on dirait tous athées. We zijn in de aanwezigheid van de Heer, maar het lijkt alsof we er niet zijn. Alléluia. Amen. Est-ce que vous allez vivre? Amen. Ils ont un bateau à traverser 2023, 2024. Alléluia.
Bien-aimé, Lieve. Jean Mabato va traverser 2023. Er zijn sommige mensen die hebben 2023 en 2024 Bonne overgestoken. année. En ze zeiden gelukkig nieuwjaar. Mais le premier jour de janvier, Maar de eerste dag van januari et là, on se fait comme les gars. is er iets gebeurd met me. La baigné va nous vivre. Noemen ze nu een dood persoon. Deuxième jour, Mrs. Batika. Tweede dag. Et notre vie sur la terre, In ons leven hier op aarde, nous allons vivre chaque jour ensemble. we leven elke dag met God. Alléluia. Amen. Vous avez l'assurance que l'eau vous Er is geen zekerheid dat jij er morgen zal zijn. Ce qui est commis lobby, Als jij er morgen bent, c'est que Zamba est venu. betekent dat de Heer wil dat je morgen zal zijn. C'est que tant mon nom dans le facilité. Dat wil zeggen dat jouw tijd hier op aarde niet Et klaar quand is. vous avez la présence ensemble, Dan in de aanwezigheid, ça la vivant. wees levend. Ça va le la moto, on va gagner l'auto. Wees net als iemand die de loterij heeft gewonnen. Aux autres, mon voisin va comprendre des thèmes. Je Il a bent dit aan nos het autres. dansen, maar jouw buurman of buurvrouw Dans kijkt ces dat je aan anacombo. het dansen bent. En de dans geen naam heeft. Alléluia. Amen. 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 Vivant dans les Sika. Amen. Est-ce que votre parole va Amen 3 fois? Amen. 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 Gloire à Dieu. Que Dieu soit loué. Merci pour la grâce aux ambassadeurs. Dank u wel voor de genade die de Heer ons heeft Nous gegeven. avons souli bosso na biso. Dat nogmaals hier voor ons Pour mag la staan. preuve na pari ensemble. Om te spreken namens de Heer. Et merci à mon pasteur Deo En Gracia ik bedank de Heer, pour la de pastor considération Deo, voor zijn erkenning. et que kotika mukola de l'olantele mafus. En dat hij mij toe heeft gestaan dat ik hier mag Et staan. Dela l'aura souvent En hoe vaak zegt, que chaque jour de nos vies elke dag van onze leven est comment man agenda is ensemble. geschreven in de agenda. Hasard et pas nzambe ezalaka. En het is geen toeval bij de Heer. Biso nde bato kanisaka par hasard nde nazali wana. Wij denken vaak van, oh toevallig was hij daar. Non, hasard et pas nzambe ezalaka. Nee, toeval bestaat niet bij de Heer. Tout essaie comment, Alles is al geschreven, tout c'est salema, alles is al gedaan, destiné c'est yebana, bestemming is al et nyonso gedaan, ya na maboko ya nzambe. alles is in de Heer op bij de Et Heer. chaque jour ya bomoi na biso, Elke dag van onze tozokende leven vers notre gaan destinée. wij, lopen wij naar Et onze yango bestemming. mikolo nyonso ya bomoi na En ye. daarom elke dag van je Ntango leven, olamuki, wanneer je wakker wordt, osokoli yo moko, en je doucht obrose yo en moko, je doet je tanden, obengi mpe chéri, en je belt je ayoki yo, vriendin en die hoort arépondre mpe oui en chéri. die antwoordt ook ja. Omoni bana na yo, Je ziet je omoni kinderen, bandeko na yo, bango nyonso bana na bonne santé. hebben allemaal gezond. Bien-aimé, ezala moto na esengo. Geliefde, wees Eza na gezond. bato mosusu alamuki, En andere mensen zijn alamuki, opgestaan, aloba, balinga telema, maar hij wil akotelema opstaan en te. hij kan niet opstaan. alinga benda loboko, Want misschien zo akobenda loboko maar dat te. lukt hem niet. Mais alamuki. Maar hij is wel wakker geworden. Eza na bamosusu Anderen alamuki, zijn wakker geworden, mais na kati na ye maar in hem aloba, spreekt mais hij, monoko eloba maar te. het mond haalt de woorden niet uit. Est-ce que yo, En nu jij, tous les 5 sens ezo fonctionne. alle 5 zintuigen die werken. Maboko ezosala, Je handen werken, makolo ezosala, je voeten werken, matoyi ezoyoka, je oren die kunnen horen monoko ezoloba, en je mond spreekt. miso En ezobona, je ogen die zien zolo mpe ezosentir en je odeur. neus kan ook Oso ye ruiken. na présence ya nzambe. Dus nu ben je naar Mpo na nini tozala vivant, Waarom leven on we? recevoir oyo nzambe Je hebt apesi. ontvangen wat de Heer je heeft gegeven. Amen. Amen. Gloire à Dieu. Et toyebi thème na biso ya année We kennen onze thema van het jaar. et tozoloba sur la We repentance. spreken over de bekering. Alléluia. Et bato mosusu akoba mais pourquoi la repentance ngasi na bomwama. Waarom bekering? Want ik ben al bekeerd. Non, repentance na kobongona ya conversion eza biloko mibale na néerlandais. Waarom het overgeven van jezelf of bekeren? Yeah. Donc repentance eza bekering. Bekering. En conversion ezali verandering ya mutu changer okoyo mutu mosusu. Het verandering van een persoon. Alléluia. Amen. Donc biso Dus wij, tant toki thème ya année, toen wij het thema van de Heer hebben ba mosusu babi mais gehoord, pourquoi la repentance? zeiden wij, oké, waarom de bekering? Alléluia. Amen. Vie na moto Het leven van een mens, na se ya moi oyo hier op aarde. to se répandaka chaque jour. Wij bekeren ons elke dag.
Tant on a la prière, na butu, na tongo. Wanneer jij het gebed doet elke Tant avond on en a ochtend, bandaku. wanneer we terug gaan naar onze Tant on huizen, fuka maka. wanneer je gaat Tant knielen, on a banzambe limbisa wanneer je zegt, nai. Heer, vergeef mij. Na onyoso na saki ya mabia. Met alles wat ik fout heb gedaan, dat is allemaal bekeren. Alléluia. Amen. Parce que vie na biso na sa Want moyo. onze levens hier op aarde, Ezala makambo ebele oyo tomona. er zijn heel veel dingen die we hebben Ezala gezien. makambo ebele oyo ekomelaka biso biso tolingi yango. Heel veel dingen die ons gebeuren, wat we Ezala misschien niet makambo willen. ebele oyo ebetaka biso mabaku oyo yo moko obongisaki te. Heel veel dingen die ons gebeuren, wat jij misschien zelf niet had voorgesteld. E yango na vie ya bomoto. En daarom in het leven van de mens. E po te tozalaka ntango nyonso na relation ya malamu na Nzambe. Voor ons om een goede relatie te hebben met God elke Mikolo dag. nyonso Elke dag tokendaka epa Nzambe gaan we naar de Heer mpona kolela mabe na biso. om te gaan vragen voor vergeving. Alléluia. Amen. Donc repentance Ze bekeren, ezali regret het is het spijt hebben ya mabe moko bosala. van het fout wat je hebt gedaan. Donc osali erreur faute moko boye Als je misschien een fout pour gedaan, regretter je hebt er spijt van et etindi yo okende koreparer en het heeft jou gestuurd om het te gaan repareren. Alléluia. Amen. Et c'est ça la repentance. Dat is het bekeren. Et lelo na ngai naloba so na histoire moko En vandaag wil ik spreken over een verhaal. biso nyonso toyebi histoire oyo. Wij kennen allemaal dit verhaal. Donc motu oyo akokoloba ayebi histoire te mosusu otangaka bible te. Dus de persoon die zegt van ik ken dit verhaal niet, Mais misschien attention lees je de otangaka Bijbel bible niet. te Maar zelfs al lees je de oyebaka Bijbel niet, histoire. zou je dit verhaal kennen. Histoire ya enfant prodige. Verloren zoon. Het verhaal van de verloren zoon. Alléluia. Amen. Et c'est là que na tiré sous-thème na ngai na thème ya monene ya année na lobi retour chez le père. En dat is waarom mijn subthema is van het grote thema. En dat is dus de terugkeer bij de Vader. Alléluia. Amen. Et tokotanga na mokanda ya Luc 15 En we gaan lezen in het boek van Lucas 15. à partir ya verset 11 tina 32. Vanaf vers 11 tot aan vers 32. Riben tokotanga so trouvant au telemi bisika ozali. Als je het hebt gevonden, sta op daar waar je bent. Je lis au nom de Jésus à partir du verset 11. Yes. Luc 15. Il dit encore, un homme avait des fils. Le plus jeune dit à son père, mon père, donne-moi la part de bien qui doit me revenir. Et le père leur partagea son bien. Peu de jours après, le plus jeune, ayant tout ramassé, partit pour un pays éloigné où il dissipa son bien et vivant dans la débauche. Lorsqu'il eut tout dépensé, une grande famine survint dans ce pays et il commença à se trouver dans le besoin. Verset 15. Il alla se mettre au service d'un des habitants du pays qu'il envoya dans ses champs pour le pourceau. Verset 16, il aurait bien voulu se rassasier de carouges qui mangeaient le pourceau, mais personne ne lui donnait. Étant rentré en lui-même, il s'est dit, combien de mercenaires chez mon père ont du pain en abondance, et moi ici, je meurs de faim. Je me lèverai, j'irai vers mon père, et je lui dirai, mon père, j'ai péché contre le ciel et contre toi. Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils, traite-moi comme l'un de tes mercenaires. Verset 20, et il s'éleva et alla vers son père. Comme il était encore loin, son père le vit et fut ému de compassion. Il courut se jeter à son cou et le baisa. Le fils lui dit, mon père, je péché contre le ciel et contre toi. Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils. Mais le père dit à ses serviteurs, apportez vite la plus belle robe et l'en revêtez, mettez-lui un anneau au doigt et des souliers aux pieds. Amenez les veaux gras et tuez-les, mangeons et réjouissons-nous. Car mon fils que voici était mort et il est revenu à la vie, il était perdu et il s'est retrouvé. Et ils commencèrent à se réjouir. Or le fils aîné était dans les champs, dans les camps. Lorsqu'il revint et approcha de la maison, il attendit la musique et les danses. Il appela un de ses serviteurs et lui demandant ce que c'était. Ses serviteurs lui disent, ton frère est de retour et parce qu'il l'a retrouvé en bonne santé, ton père a tué le veau gras.
Il s'est mis en colère et ne voulait pas entrer. Son père sortit et le pria d'entrer. Mais il répondit à son père, « Voici, il y a tant d'années que je te sers, sans avoir jamais transgressé tes ordres, et jamais tu ne m'as donné un chevreau pour que je me réjouisse avec mes amis. Et quand ton fils est né, et quand ton fils est arrivé, celui qui a mangé ton bien avec de prostituées, c'est pour lui que tu as tué les veaux gras. Mon enfant, lui dit le père, tu es toujours avec moi, et tout ce que j'ai est à toi. Mais il fallait bien s'agailler et se réjouir, parce que ton frère que voici était mort, et il est revenu à la vie, parce qu'il était perdu, et il s'est retrouvé. Amen. Amen. Est-ce que tu peux mettre la Zambé, ma pauvre? Alléluia. Et c'est là que tu décortiques ces passages. En het is daar waar we zullen spreken over deze hoofdstuk. Et parabole oyo. Over deze parabool. Dans verset 11. In vers 11. Jésus-Christ a pesa ma parabole et belé devant les pharisiens. Jezus Christus gaf heel veel vergelijkenissen voor de farizeeërs. Mais dans verset 11, il dit encore. Maar in vers 11 zeggen ze, hij zegt nog een keer. Donc, avant, après ça, il déjà quelques exemples. En dat wil zeggen dat hij hiervoor nogal een voorbeeld Et heeft alors gegeven. qu'on continue, qu'on enseigne En hij gaat door met pour onderwijzen. apprendre ces gens quelque chose. Zodat hij deze mensen iets kan leren. Et la Bible dit, En de Bijbel zegt. dans verset 11, Jésus-Christ dit, In vers 11 zegt de Heer. il dit encore, Hij zegt nog un eens. homme avec deux fils. Een man had 2 zonen. Il donne l'exemple En hij geeft een voorbeeld d'une famille. van een familie. Et Jésus-Christ a cité En un Jezus père Christus citeerde en een zijn vader 2 fils. en zijn 2 zonen. Et il a dit En hij zei que le plus jeune dit à son père, dat de jongste tegen zijn vader zei: mon père, Mijn vader, donne-moi la part de mes biens geef mij het deel qui van doit mijn me erfenis, revenus. wat mijn erfenis is. Et le père leur partagea les biens. En de vader verdeelde zijn bezit. Et un problème, ce qui perd n'a doit profiter. Er is een probleem als de vader nog niet is gestorven. Moana, En een kind oh y a que ça papa, komt vragen aan de vader: papa, n'a déjà pas bien Vader, geef mij al mijn deel van mijn mais erfenis. mes famille ko fanda. Dat wil zeggen dat de familie samen gaat zitten. Mais moi on a déjà bon manga Maar va. wil deze kind mij laten doodgaan of niet? Ba bien anga. Mijn bezit. Donc eza yanga na Dus sombi. het is van mij, Si comme mij. moi na nga non papa, En nu zegt mijn kind tegen mais ça mij: nga ba bien anga. geef mij Pas mijn nanga. bezit, mijn deel van het bezit. Donc nga non dépend. Dat wil zeggen dat ik Hij afhankelijk heeft ben. droit. Hij heeft het geld, En hij heeft dan het de recht. Maar ik ben Et afhankelijk van hem. droit wana, En het recht asa na oka songa na kufi. heeft hij alleen op wanneer ik ben gestorven. Ne ya na droit ya Pas oza wanneer pa. hij het recht heeft om zijn deel te nemen. Donc tant que un père asa vivant, Dus tijdens dat zijn vader nog levend is, héritier ou ba héritier, de erfgenaren ba non na droit te aga osenga part na ba hebben dan nog papa. niet het recht om te gaan vragen hun deel van het bezit. Donc na oke volba ke ba bien nga na oko teka Dat yango. wil zeggen van ik kan zelf zeggen dat ik mijn bezit zal Ne na bi verkopen. famille moko, papa Ik ken een moko na familie, Kinshasa. een vader in Kinshasa, Azaki na mbongo al ebele. heel veel geld. Et amoni ke tellement ba bien ne ba duwe ma désordre na En famille. hij zag dat zoveel, hij kwam zoveel geld in de familie. Hij zei, ik ben er Na afhankelijk oteka ba van. bien oyo tout. Ik ga al deze Voor bezittingen dat vie, verkopen, vie, dat. zodat ik mijn leven Na kan tika yoka leven. ndaku Ik moko. ga jullie maar één huis Hij geven. heeft droit. Hij heeft het Eza recht. ya ye. Het is van hem. Alléluia. Mais jeune homme azaki tout brutal. Maar deze jonge man was te brutaal. D'autre part, il connaissait ses Aan de droits. andere kant, hij kende zijn Mais ce rechten. n'est pas encore le temps pour aller demander à son Maar père. het was nog niet de tijd om te gaan vragen aan de vader. Chaque chose a son temps. Elke ding heeft zijn Il tijd. faut c'est la temps. Je moet wachten op de Seigneur, tijd pour on soit pas die là. nodig is voor jou om je bezit of Il jouw doel te y a des krijgen. fois, bah, toi, là, tout pressé dans la vie. En er zijn vaak, mensen zijn vaak te gehaast in het leven. Yango ozomona biso na Congo, Dat is waarom je ziet bij in Congo, soki papa akufi, wanneer de vader is overleden, atatikaki 100 maisons, ook al heeft hij 100 huizen achtergelaten, batikalaka bapauvre. die geeft hem alleen maar aan de armen. Pourquoi? Waarom? Parce que tant déjà papa aza na vie, Want toen vader al basa déjà levend was, baprojet moko waren ze al boye. plannen aan het maken. La seule chose oyo nazwaka na Europe, Het enige wat ik heb in Europa, epa mindele, bij de blanken, famille bedrijf. een familiebedrijf.
compagnie à famille. wil zeggen dat het is een bedrijf Papa bandaki. vanuit de familie. Dus de Moi, vader je suis. begon, de Moi, zoon je heeft suis. overgenomen, Mousou, die zoon je heeft suis. overgenomen, Au die zoon combat, heeft la compagnie, overgenomen. c'est dans la 5e En je zal génération. zien dat sommige En bedrijven chaque al in moet als 5 een generaties positie zijn. naar je. En elke keer is iemand, elke Dus zoon die je is doet. zijn eigen steen aan het Même papa bijdragen. tiki ba entreprise. Maar bij ons, ook al laat de Même vader papa zijn tiki ba bedrijf miljard. achter, ook al laat hij miljarden achter. Oka bazala oyebi Je oyebi. zal zien, oh wist je nog? Kasi bangot. Ja, dat zijn zij. But bazala vivant me rôle longa na ntango ya papa. In het leven zullen ze alleen spreken van, oh ja, in de tijd van onze vader. Parce que batu bazala non mature. Omdat mensen nog niet volwassen zijn. Parabole ezali. Wat is een vergelijkenis? Parabole ezali histoire moko tirée Het is een verhaal na getrokken mokili uit de wereld. ou bien formé. Of een bepaalde Sage moko ya sali moi een histoire. wijsheid, misschien een bepaalde Mais MCO kozala ezali to ezate. Maar het kan zijn, maar het kan ook niet Kata zijn. histoire Maar in wana dat verhaal alingi apesa leçon. wil hij een les Alingi geven. enseigner quelque Hij wil iets chose. onderwijzen. Et Jésus-Christ, En Jezus Christus. quand azolobela sur ces paraboles, Hij sprak over alingi ko enseigner les pharisiens et les scribes quelque chose. Iets onderwijzen. Alléluia. Amen. Il a dit, il y avait un père. Hij was een vader. Et ce père avait deux fils. Le jeune homme aillé De jonge man pour kwam enseigner ma bien aillé. om zijn bezit te vragen. Zijn deel van zijn bezit. Donc, als une histoire mort, il y a famille. Dus die heeft een Et verhaal papa van wana een familie zaki na genomen. bonne En die position. van vader had een goede Puis, positie. azalaki na bana Die mibale. had ook 2 kinderen. Et tant azoloba, En terwijl hij aan het praten batu was, bazoyoka. waren mensen aan het horen. Donc, quand Jésus-Christ a donné l'exemple des pères, Dus toen Jezus Christus het vergelijking gaf ce met de père vader. a présenté comme Dieu. De vader werd gepresenteerd als God. Et les deux fils, En de 2 zonen. les azalokola, un enfant perdu et azongi la vie. Een van de kinderen is een zoon die verloren is. Et en le teruggekomen. deuxième, En de tweede c'est comme les scribes et les zijn pharisiens. net als zij die de fariseeërs zijn. Donc, Aligui a tiré Dat wil enseignement zeggen, hij wil deze onderwijzing pour geven, Alakisabango le cœur d'un père. zodat hij kan laten zien het hart van een vader. Alléluia. Amen. Le plus jeune De jongste. représente les pécheurs répand. Het representeert de zonde. De zondaar. Sorry. Donc, moto masumu oya zongi na nzela. Dus een persoon die zondes begeert en weer terugkomt op de weg. Le premier fils, En de eerste je zoon, représente les scribes et les dat pharisiens. laat zien, het representeert de fariseërs. Bato bayebi makamunenge ezali. Zij die weten hoe dingen horen te Bato zijn. bazali na connaissance ya makamunenge Zij die ezali. de kennis hebben van hoe dingen moeten zijn. Et le plus jeune fils En de jongste zoon est aussi connu comme un fils de produit. is ook gekend als een zoon die verloren is. Alléluia. Amen. Une personne produit Een persoon die verloren is, est insouciante. Donc, azaka na souci moko oh, te. die heeft geen zorgen. Et a dépensaka mbongo sans à compter. En hij verspilt geld zonder dat hij het telt of naar kijkt. Donc, ce gars a na souci, y a rien. Dus hij heeft geen zorgen voor niks. So na mbongo donc yaza mo pa. Wanneer hij geld heeft, dat betekent dat hij de baas is. Kako sala tout en ligne. Dus hij kan alles doen wat hij wil. Ako dépenser Hij ninga. kan verspillen hoe hij A wil. qualifier la En kate. hij rekent het niet uit. Donc, y'a la moment Dat wil wana. zeggen dat op dat Si elle moment, a fait, donc doit als er fêter. een feest is, moet er gevierd worden. Aza na projet à futur. Hij heeft geen plannen voor de toekomst. Ana projet après. Hij heeft ook geen plannen voor Donc, y'a later. un moment wana. Dus voor hem op dat La moment, fête, c'est la fête. On het doit feest is het feest fêter. en we Et je moeten dois vieren. dépenser. En ik moet Nana uitgeven. bouw. Ik ben de baas. Alléluia. Amen. Donc, moi, là, Ik oi, wil zeggen dat dit kind, la Bible dit de Bijbel zegt, que assaigné par hij vroeg zijn deel van het bezit aan de vader. Et papa En de vader, a déclaré, die was niet tegen aan het stribbelen. a discuté. Hij ook niet discussiëren. Papa De vader a kaboleli bango ba bien. heeft hun bezittingen verdeeld. Alléluia. Amen. Donc, papa, il y avait bazana deux. Dat wil zeggen dat de vader wist dat er 2, Donc, lokola jeune, aye ko senga par na ye. net als hoe een jongeling zijn deel komt vragen. Donc, pour nakabola ngo bien, Dus voor mij om het goed te verdelen, donc il faut nakabola bango déjà par na ba. moet zeggen dat ik hun deel al moet geven. Et la Bible dit En de Bijbel zegt que le père a séparé ba bien na bango. dat de vader verdeelde hun bezit. Et tant que jeune homme a joui par na ye, En toen de jongeling zijn bezitting had genomen,
ake kobongo lango na mbongo. Donc ça veut dire pas bien non ça suit Dat wil ake zeggen, atekia al zijn bezittingen is hij gaan verkopen voor geld. komi mbongo. Hij is het gaan verkopen zodat hij geld kon krijgen. Et atiki papa En hij heeft de vader gelaten. ake na pays moko lointain. En hij is gegaan naar een land dat veel ver is. A séparé ye na papa. En hij is zich gaan verscheiden met zijn vader. La Bible dit En de Bijbel zegt. 13. Peu de jours après, 13 vers 13 zegt, een paar dagen later. le plus jeune fils ayant tout ramassé, De jongste zoon nam al zijn bezittingen. parti pour un pays éloigné, En ging op reis naar een ver land. où il dissipa son bien en vivant dans la débauche. En daar verbrastte hij zijn hele hebben en houden. Donc c'était ses projets. Dus dat waren zijn plannen. Bien-aimé dans le Seigneur. Geliefd in de Heer. Et ça va te Er belé. zijn heel veel mensen Au monde ça bien. die net zo goed zijn. Mais attends, on cible quelque Maar chose. wanneer die iets vasthoudt. Et frère a changé. Dan Et verandert het. sœur a changé. Zijn broeder of zus Non, a changé. Nee, is niet veranderd. C'était ses projets. Dat was al zijn La plan. manière qu'on manquait la moyen. Maar ik had de Pour réaliser ses projets. Hij kon realiseren Il dat y a hij on wilde a doen. souvent chez nous les Waarom zie je Africains. vaak bij onze Sauf qu'on fait Afrikanen. moi quelque Als chose. hij iets kleins On heeft. s'en met moi mon tout quand il y a Of je neemt 50 een 000. kleine auto On comme tiens, ma tournée, on sont mal à zet l'aise. nu iedereen naar Parce de que zo mon a yosa na Want mbongo. hij ziet dat jij degene bent die geld heeft. Bato baza nango balobaka te. Mensen die het hebben, die praten niet. Surtout pour la biso ba congolais. Vooral wij Congolezen. Modo e comment mutation bilamba, o so bilamba na magasin yo moko. Nu is het van oh, wanneer je kleren komt, jij hebt zelf Voilà je compétition kleren na moto gekocht. Je hebt te. geen competitie met iemand. Ozwi be ticket o tiki na ba prix. Je hebt nu zelfs je prijskaartje, die laat je nu ook hangen Na aan je feti o kleren. ba no tia bato mal à Op l'aise. de feest loop je iedereen ermee te Na verstoren. bato nyonso bayeba kolati bilamba cher. Iedereen moet nu weten dat jij dure kleding aan hebt. Broeder, Sœur, zuster. ena bato. Er zijn Balata mensen bilamba ba million. Mais la koma même pas comme elamba balata. die dragen niet eens de naam of de merk op hun kledij. Et comme c'est En gênant. net als deze jonge man. Pour ça na ye projet na. Zijn wil, zijn plan. ezalaki déjà akende kosala ambiance Het was al zo dat hij abande komanke bamoyen mankeerde de Et lokola bezittingen zie om te doen. occasion. En nu omdat hij de papa mogelijkheid heeft pesi ye gekregen. De makoki vader heeft hem Papa, gegeven. pesi je De energie. vader heeft hem de energie Papa, pesi je gegeven. De onction. vader heeft hem de Papa, zalving pesi je gegeven. non, zodat De ik nog vader heeft hem besoin. alles gegeven wat hij et nodig had. l'erreur de ces En de génants fout van deze il jonge a man. séparé avec son Hij is père zich gaan verscheiden van zijn vader. au lieu de rester dans la même pays In plaats om te blijven La in Bible hetzelfde déclare, land. De Bijbel il est verklaart. parti dans un pays Hij is lointain gegaan naar een ver land. donc donne ezala kutu ngai We zeggen nu, bakomona nga te mij gaan ze helemaal niet zien. nake libela Ik ga voor altijd. nakesala vie Ik ga mijn leven doen. nake régner Ik ga lekker heersen. alléluia. Amen. La Bible dit dans le livre des Proverbes 29. De Bijbel zegt in het boek van Spreuken, in hoofdstuk 29, vers 3. L'homme qui aime la sagesse réjouit son père. Een vader is blij met een verstandige zoon. Mais celui qui fréquente des prostituées gaspille sa fortune, Maar son bien. een hoerenloper jaagt zijn geld erdoor. L'enfant sage, Een verstandige zoon, il fait la joie de son père. die maakt een vader blij. Mais celui qui cherche les prostituées, Maar zij die met een il hoerenloper gaspille loopt, ja, ses biens. en zijn bezittingen Il gaspille son verspilt argent. en zijn geld Parce que verspilt. pour vivre avec les prostituées, Want om te leven met tu dois prostituee payer moet je le prix. betalen. Het Tu dois bedrijf dépenser. moet je Parce que les uitgeven. Want de prostituées, ils prostituees, vivent zij dans leven Moussala Wana. met dit Donc werk. pour eux, Dus voor il hun faut payer moet je avant de betalen. fêter avec Voordat eux. je gaat feesten met hun. D'autre part, Andere deel. un insensé, Een persoon die... un enfant insensé, Een persoon, een Il kind fait die pas la niet joie de son geeft, père. die maakt geen blijdschap aan zijn vader. pourquoi? Waarom? Parce qu'un enfant insensé, Want het kind Zijn heeft geen zorgen. décision Zijn c'est toujours beslissingen pour réjouir. zijn altijd om zichzelf blij te Faire maken. plaire son Zijn corps. altijd om zijn lichaam blij te maken. Alléluia. Amen. Un jour, j'ai parlé avec mon fils. Eén dag sprak ik met mijn zoon. Bah, nous, comme on va puberté, hein. Ze worden nu pubers, dus ze komen in de puberteit.
Est-ce que tu petit? Ik zei tegen hem, kleine, Voilà, on a âge à Makamboa. jij bent nog niet op die leeftijd van de dingen die jij wilt. Il moet nog zo na. Hij zei, zie hoe je nu daar Hij bent. nog vie na yo. Werk is aan jouw leven. Zo aujourd'hui. Als je het hebt, Bango babando ya ba sorte nios wa dan lando zul la je zien, ba. alle uitgangen, alle voordelen zullen je achtervolgen. As na bi papa. En hij zei tegen mijn vader, Ngalanda, want de bango balanda. hij zei, ik volg hun niet, hun volgen mij. Hij zei oké, me balanda yo. Hij zei, maar ook al volgen ze Dana je, le kokite. de tijd is nog niet daar. Se concentrer na corps. Concentreer je op school. Se concentrer na sport. Concentreer je op je voetbal. Lobby so aujourd'hui. Morgen, de volgende keer wanneer je het zal krijgen, Babando lando lo zul kola. je zien dat ze je zullen achterlopen, zullen achterna gaan. Geliefd in de Heer. Et l'autre ça important na bon moyen. Datgene wat belangrijk is in het leven. Au lieu de chercher d'autres choses. In plaats van te zoeken sommige Lucas dingen. d'abord au travailler ta Eerst moet jij personnalité. van werken aan jouw persoonlijkheid. Alléluia. Amen. Et puis ceux qui osent na mbongo osent na personnalité. Weet je, als je geld hebt, maar je hebt geen persoonlijkheid, Babando mono ka belagele. zullen mensen je echt zien alsof je een belachelijk persoon bent. Bando bengo na Congolais na roka patron musenzi. Ze zullen je zien alsof je een nutteloze baas bent. Ozala ya da na mbongo iba osala mbongo. Maar hij heeft geld, maar hij weet niet hoe hij ermee om moet gaan. Parce que ozui mbongo Want je hebt geld gekregen, travail personnalité. maar je hebt niet gewerkt aan je persoonlijkheid. Valeur ya moto. De waarde van een Ya persoon mbongo te. is niet het geld, Valeur ya moto. maar de waarde van een persoon. Personnalité. Het is de persoonlijkheid. Alléluia. Et tant où ce jeune homme a acquis, En toen deze jongeman ging, a dépensé nyonso papa pesaki. hij heeft alles verspild wat de vader heeft gegeven. Papa pesi, osengi ba pesi. De vader heeft gegeven, je vraagt en je geeft. Webi na vie, Weet jullie in het leven, papa nyonso, elke vader, para nyonso, elke ouder, alingaka succès die wil succes ya bana na ye. voor zijn kinderen. Para nyonso azalaka na posa mona bana nini ndenge bazokoevolue. Elke ouder wil zien hoe zijn kinderen aan het evolueren zijn. Para nyonso alingaka mona ne bana ne bazomata. Elke ouder wil zien hoe zijn kinderen Para aan het stijgen moko zijn. te alingaka mona mwana na ye ana potopoto. Geen ene ouder wil zien hoe zijn kind in het modder loopt. Naisaka mwana nga mobali. Ik zeg altijd tegen mijn oudere zoon, Lokola aza libona liboso. omdat hij mijn eerste zoon is. Ese na bi makambo nasalaka yo. Ik zeg altijd, wat ik bij jou doe, Nayebi kosepelaka na ik nyonso. weet dat jij niet met alles blij bent. Mais eza clé ya succès Maar ya het is bomoi. het sleutel van succes van jouw Et leven. soki opratique yango En als bien, je het goed praktiseert, nalobi te 100%, ik zeg niet mais 100%, 80% maar ya succès tenminste na yo. 80% van jouw Eza makambo succes nga na is opesa. datgene wat ik jou geef. Olobi na kozala Want te. morgen zal ik er Oloba, misschien niet papa zijn. na nga En zal je banda zeggen, kolo. mijn vader die Papa na nga zei, banda mijn kosa. vader die deed. Teleme na le Geliefd in de Seigneur. Heer. Valeur ya moto. De waarde van een Elo na persoon. mbongo te. Het is niet in het Mais eza geld, na bomoto na maar yo het na is in de bo. Et persoonlijkheid. mwana oyo. En dit kind, Lokola pensée na ye. omdat zijn gedachten, Ezalaka kende het ofete. was om te gaan Ezalaka vieren. kende osala Het ambiance. was omdat hij Et leuke tant dingen asi wilde. ba bien. Toen hij zijn bezittingen A séparé d'abord na papa. zijn ze gaan verscheiden van zijn vader. Het eerste fout Séparation. is de scheiding. Première erreur. Eerste fout. Bien aimé. Na bomoi. In het Donc, leven, papa oyo. deze vader, Azalaki déjà chef d'entreprise. hij was al baas Parce van que een papa bedrijf. oyo. Van deze Azalaki na vader, ba travailleur. Hij Donc emona na zela papa moko azalaki na ba bien hij élevé. had dienaren. Dus dat wil zeggen Donc dat deze vader had gestion veel ya bezittingen. gérance ya makambo mosala papa afandisa. Dus hij had alles in zijn Papa soki bezit. apesi De yo. vader, als hij iets geeft, ezokangami na ye. en als je met hem Na vasthoudt, oyo ozwi. en datgene wat jij Okoki hebt, suka amélioré. je kan dan nog Okende mosika. stijgen, zodat jij verder Eza kan. esengo ya Het papa. is een vreugde Mais van de première vader. erreur, Maar ya de jeune eerste homme. fout van deze A jonge séparé man, non, na hij is papa. zichzelf gaan Au lieu scheiden van d'en de amener vader. mes filles, In plaats van dat hij in à dezelfde quel appel stad mon is col gegaan, lointain. is hij heel ver Or na gegaan. peyo ya Terwijl kendaki. in het land waar hij Papa naartoe zei is sous la gegaan, information de vader na had été. geen informatie. Bien-aimé dans le Seigneur, In de Heer. restez auprès du Père. Blijf vlak bij Même de si vader. on sait la défaut. Ook al ben je fout Même aan si on het sait la maken. rêve. Ook al ben je Papa fout aan va het nous avoir maken. information. De vader zal zijn informatie Akoki même koya po aya kolukayo. Un peu soki te conseil. Dat hij jou bepaalde Mais tozomona mwana oyo. wij zien dit Séparation na een ye. scheiding met Papa de zei vader. sous la De information vader na had ye. geen informatie meer van Donc hem. GPS est 4. Dat wil zeggen dat de GPS, de navigatie, had geen bereik meer. Ebe ezalaka so omema GPS. Weet jullie vaak dat wanneer jullie met de navigatie aan het rijden Okoma bent, kotongo boye zal je zien dat je op een plek komt ekati.
En heb je geen bereik Ils meer. ont tourné à droite. Mbéon na ma ezawa. Hij zegt, oh ga naar rechts, maar daar is water. Bako bebele va se tourner à droite, il va tourner. En heel veel opa's en oma's doen dat. Ga naar rechts en dan gaan ze ook naar rechts. Yo mo zo mona te. Jij ziet dat daar, jij ziet zelf Donc dat er water is. GPS est Dat wil katane. zeggen dat de navigatie is verbroken. Donc relation est katane. De relatie is verbroken. L'intimité est katane. Intimiteit is verbroken. Et à qui abandon ça la fête na. En hij is gegaan en hij is gaan feesten. Et balobi c'est ça qui combien de En temps. ze zeiden niet hoeveel tijd het zal Mais je duren. pense que soit qui m'attend. Maar ik denk dat het een hele lange tijd heeft geduurd. Weet je dat wanneer je aan het uitgeven bent, Entrée zate. is er geen ingang meer. Sortie na sortie. Hij is alleen maar aan het uitgeven. Oya mona to na ba Je millions. zal zien, ook al heb je miljoenen. So zaki millionnaire. Ook al was je een miljonair, Oza sous millionnaire. ben je geen Donc miljonair so meer. na ba millions. Wanneer je On miljoenen a un hebt centime. en je laat 1 cent weg, Utiliser. je hebt het Vous verbruikt, êtes un millionnaire. dan ben je ook geen miljonair Chaque meer. jour donc yo zo Dus utiliser. elke keer dat je aan het verbruiken bent, Sortie entrée zate. je laat alleen uitgeven Na uit geen saki na ingang. yo. Dus in jouw tas Et zo sila. wordt het Et leeg. tant on utiliser tout sili. Maar alles heeft verbruikt Ok. en hij zegt, wow, Nyonso esili. alles is op. sikoyo fasala makambo nga kosala Dus nu moet ik doen wat ik eigenlijk wil. akoka su kosala yango te Hij kan het niet meer doen. parce que nyonso si esili Want alles is al op. makoki esili. Er zijn geen bezittingen meer. La Bible dit, De Bijbel zegt. lorsqu'il tout dépensé, Toen hij alles heeft uitgegeven. une grande famine Een grote. survint dans ce pays. Een grote Et il bezitting. commença à se trouver dans le besoin. En hij begon zich te vinden dat hij ineens nodig had. Alléluia. Amen. Il y a des fois le malheur est bon dans la vie. Vaak is het pijn is soms goed. Alléluia. Amen. Tellement dépensé tout. Want hij zoveel heeft C'est uitgegeven. comme mon que les sili. Dus nu omdat het geld op is, Nzale koti na is mboka. er nu hongersnood gekomen in het Nzale land. zalaka déjà. Hij was al honger in Mais het land. lokola yazaka na Maar makoki. omdat hij het bezit had, Abanda komona te nzale eza bisika dat er yake. hongersnood was in het plek waar hij was. Et tant mbongo esili. En toen het geld op De was, ye ko remarquer que nzala. daar merkte hij dus op dat er hongersnood was. Alléluia. Amen. Sikoyo komi na En besoin. nu heeft hij een Asala wil makambo abanda kolinga om sa. dingen te doen wat hij eigenlijk Makoki eza wilde. lisusu Maar er te. was geen bezitting Parce que meer. moyen esili. Want de Mogen mogelijkheid is zili. op. Het geld Yo, is zo zijn dan op. we Alles zili. wat hij had was op. Et face à la nini. En wat moet hij doen? Sikoyo fa luka Nu travail. moet hij werk zoeken. Moi no abanda ko travailler Deze te. kind dat niet aan het werk Héritier. was. Deze Ya papa na erfgenaam ye. van zijn Abanda ko vader. fa nyonso. Hij kreeg Oza alles. nango besoin. Alles wat hij nodig Et had. lokolo komi En omdat je indépendant. nu onafhankelijk Okena bent peya geworden, je mosika. gaat nu naar een Il heel faut ver futa land. ndako. Moet je nu je Il huis faut gaan lire. betalen. Moet je Il nu faut sala lezen. oyo Moet je nu kokosa. dingen doen wat jij Mais moet nyonso doen. yosenga foza na Maar makoki. alles zorgt ervoor dat Makoki jij eza het te. moet hebben. Je moet de Mais mogelijkheid akesi hebben. koko luka En nu musala. is hij gaan werk gaan zoeken. Alléluia. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur. Geliefde heren, Dans la in vie, het leven il faut bien réfléchir. goed La nadenken. décision dont ce sont les De besoins. beslissing die jij wilt Il faut bien nemen, réfléchir. moet je goed nadenken. Bien réfléchir. Goed nadenken. Et moi, monsieur Zalakite, Er was ook geen andere mogelijkheid. la seule occupation En de enige bezigheid qu'il trouva de Ja, garder dat les pourceaux. was om de varkens te beschermen. Or, kokesala na boerderij, na ferme, ya ba porc. Om te gaan zoeken, om te gaan werken bij de boerderij van varkens. Pour na ba juif, Voor Joden. c'est une abomination. Dat is echt een Et vervloeking. lokola musulman, Dat is alsof een moslim ok, ça n'est pas bango. gaat werken bij de varkens. Donc, eza lokola akiti na niveau moko. Donc, okiti na niveau moko trop bas. Dus je betekent je bent gedaald op Et een ça va bepaalde trop bas, lage t'es niveau. comme suyer na En het ndenge is moko ook niet impossible. zo laag, maar je bent ook gewoon verlaagd op een bepaalde manier. Donc, okomi sali te Je bent ook moko. verlaagd en je bent Impossible. superficieel op een bepaalde manier. Want bij de Bazala Joden, jamais na ba ferme ya ba porc. Joden hadden nooit Parce que werken pour bij de les boerderij van de Juifs, varkens. Want voor de Ba porc Joden baza impur. zijn varkens Jamais puur. moko travailler na ferme ya ba Nooit kan porc. die gaan werken Mais bij à een boerderij cause van de la varkens. famille, Maar door middel van à de cause de la familie, souffrance, maar door middel van à het cause des lijden, maar door difficultés, middel van de ce jeune homme moeilijkheden, accepta deze jonge man heeft d'aller travailler chez les te gaan porcs werken bij de pour varkens. se baisser plus bas Zodat encore. hij nog meer Bénis-le dans le Seigneur. Geliefde in de Quand tu Heer. sépares avec les pères, Wanneer je scheidt met de sache vader, que weet une dat relation jouw relatie met de Maïmana, vader die source water, wana, het bron, et quand tu soute, het zal niet meer source verstoppen. kanami, Die bron is on ressource. terwijl de Il y a bron, même un produit canal. die produceert Zo'n een kanaal. kanaal. Als er een Ils ont kanaal continué. nog steeds Parce que doorgaat, source, elles ont want produit. de bron is dan nog Zo'n steeds source, elles
kokangama. de bron is Kanaal gestopt. wana De koumela. kanalen Mais moeten c'est kokoma doorgaan. sec. Maar het zal droog Bien-aimé dans worden. le Seigneur, tu ne peux pas séparer du Je kan Père. niet scheiden Tu van de peux aller vader. plus loin. Je kan misschien Mais doorgaan. rester dans la même Je gaat relation avec le blijven zijn Père. in dezelfde relatie met de vader. Alléluia. Amen. Se séparer avec le Père, Scheiden met de vader, ce n'est pas mauvais. dat is niet slecht. C'est mauvais lorsque aussi au quatrième Het mois is slecht parental. het is slecht wanneer jij die ouderlijke verbond met elkaar verscheidt. Alléluia. Et ce jeune homme En deze jongeman, a commencé à travailler dans la ferme de poussin. hij begon te werken bij een boerderij van varkens. Dans 15, 15. il a se mettre au service d'un habitant du pays Hij wist een baasje te krijgen bij een boer. qu'il envoya dans ses champs garder les poussins. En hij moest op het land gaan passen op de varkens. Malgré il y avait la famine. Ook al was er misschien Et ce jeune homme, maar deze jongeman, il aurait bien voulu se rassasier des carouges que mangeaient les poussins. hij had zo'n honger dat hij graag wat van het hongersvoer Mais had gegeten. personne ne lui a donné. Maar dat mocht niet. Bien-aimé, Geliefde, ntango ozalaka na makoki wanneer jij de mogelijkheid hebt, oatiraka tout le monde à te dan trek jij iedereen aan jouw zijkant. moto aza na mbongo aza na bami ebele Een persoon die geld heeft, heeft altijd veel vrienden. parce que oza na mbongo. Want je hebt geld. Mais ntango mbongo wana Maar ekosila wanneer het geld op is, eza na joueur moko wana er olanda is een bepaalde voetbalspeler hier in Nederland. Er is een jonge man, een talentvolle jonge man. nebiso In Drenthe? Drenthe Hij Drenthe. abeta na Feyenoord Hij heeft gespeeld bij Feyenoord. azala jeune oyo basali transfert ake na Madrid Hij heeft een jongeling, ze hadden een transfer gedaan en hij ging naar Madrid. azokanye bamillion En hij was miljoenen aan het winnen. bajeune bakamarade balongwa Rotterdam En al zijn vrienden hier in Rotterdam, baokende komemele saki na Madrid. die gingen hem zelfs tassen brengen naar Madrid. Tellement azalaki trop esclave na En casino omdat hij zo verslaafd was aan het baboya casino, banaomona baya bacamarade zei hij waarvan jij dacht van, oh ja, dat zijn zijn vrienden. baoselite contre Die ye zullen zich tegen zich hebben zetten. baobeta je na casino En ze zijn nu een spel aan het e ya spelen in azobimisa het babaolia ye casino. mbongo En hij is aan het spelen en hun zijn Mais vast ja, aan zo je het bate. spelen. Maar hij weet dat mais niet. lelo Maar otoloba vandaag de dag, Drenthe aza so millionnaire te Drenthe, de speler Drenthe is geen miljonair akenda meer. Sparta mpe akwei aza na se Hij is gegaan naar Sparta en mais hij bato babandaki is kokangama na En ye zij die met hem vasthouden, zij zijn zelfs in het Parce leven que bazalaki gekregen, koprofite na omdat nsima ze na aan het ye profiteren was van zijn geld. bien-aimé dans le Seigneur In de Heren. quand tu as l'argent Wanneer je het geld on hebt, peut attirer les wil gens je aantrekken on peut mensen, attirer les wil je amis aantrekken on peut attirer vrienden, wil bato je aantrekken mais mensen. mokolo ekosila Maar de dag zal zijn Yo, dat comme la personne stoppen, est- en jij hebt nu Bato hulp yo nodig, bandeko en de ete. mensen die je aan het ne helpen place was, okomonaki bazala bavrai wij ami dan te zien het niet eens echt on vrienden. connaît les vrais amis Wij kennen de echte quand tu es dans vrienden, tes wanneer soucis je aan het et lijden c'est bent. là on connaît les vrais Waar amis bij de echte les vrienden bons amis de les vrais amis de echte ils vrienden. viennent lorsque tu es dans le Zij besoin komen wanneer jij et nodig lorsque hebt. tu as les bouts de En pied wanneer jij het goede tout le hebt, monde est ton is ami iedereen jouw mais vriend. dans les malheurs Maar in het pijn, c'est là où tu dois dat is connaître wanneer jij zult zien celui-là wie jouw echte celle-là vriend is. est Die mon persoon, ami dat is parce mijn qu'il vriend. vient à ton Want hij besoin komt in jouw bien-aimé nodigheid. dans le Seigneur In de Heer. quand tu as quelque Wanneer chose jij iets hebt, il faut bien réfléchir moet je goed ne nadenken. te pense pas ce que tu as Maar die à cause de ton uitgenodigd corps omdat jouw hart met jouw lichaam het wilt. parce que le corps Maar het a lichaam, les désirs die contraires heeft bezit, die de heeft l'esprit willingen dat tegenovergesteld zijn van het geest. l'esprit De geest a toujours besoin heeft altijd de nodig rester om te blijven met de mais Vader. le corps Maar het lichaam a besoin heeft altijd de nodig faire aussi comme le te Père gaan doen de net als prouver de Vader. aussi En il a te gaan quelque chose bewijzen dat hij iets heeft. osons prouver c'est bien Je bent aan het bewijzen, oké, is goed. mais pour combien de temps Maar voor hoeveel tijd? alléluia et quand la famine rentra dans ces pays En toen de hongersnood kwam in het land, bami nyonso abandeki kokabola na bango ambiance al die vrienden van hem waarmee hij altijd leuke dingen deed, bapanzani zijn verspreid. ntango aza na posa besoin na En toen hij hulp nodig had, aza na posa aide hij had hulp nodig. moko te Niemand was daar. bango nyonso baki Ze zijn allemaal weg. bakomotela na mosika Ze kijken hem nu aan van de verte.
Au lieu que tu vas me matin nouvelle, papa. In plaats van dat ze misschien het nieuws brengen bij de vader. Ah, tozala qui na X. Van, oh, wij waren met deze persoon. Mais bisika zali, Maar de plek waar hij nu is, hè, a souffrir. hij is aan het lijden. Pour lukaye pour que Zoek hem op en ga hem helpen. Niet eens dat, ze hebben niet nieuws gekregen. Kijk naar het hart van de vrienden Parce waarmee hij qu'un was. bon ami, Wat een goede vriend. même si on va aider au Ook al kan hij jou zelf niet même helpen. pour mes formations, Hij gaat misschien de informatie brengen bij Non, je papa. huis. En zeggen, vader, bisika X ik azali, weet waar jouw zoon azo is. souffrir. Hij is aan het lijden. Pour ça, on va tout bon Doe récupérer. er alles aan om hem terug te Persoon. nemen. Maar niemand Nou, deed het. Toloba. Ik was net aan Il y a het des fois zeggen. les malheurs Er et zijn bon. vaak soms Et het quand la famine a entré dans ces pays, de hongersnood kwam in dit land. la famine fut pour lui une bénédiction. Deze hongersnood was voor hem een zegening. Alléluia. Amen. La famine Dus hongersnood fut pour ces jeunes hommes was voor deze une jongeman bénédiction. een zegening. Tu vas dire comment Je zal évangéliste? zeggen hoe Il y a la evangelist. famine. Hij was een Et toi tu dis une hongersnood. bénédiction. En jij zegt het een Oui, bien aimé dans le zegening. Ja, Seigneur. maar niet in de Parce que Heer. c'est la famille Want het is het qui poussait hongersnood. les jeunes hommes En deze à jongen heeft réfléchir. gedoe om te gaan Bien aimé dans nadenken. le Seigneur. Niet in de Il y a Heer. des fois tu passes dans En les het staat chemins. dat jij aan het lopen Toi-même bent tu op avais het pad. puisé les trous. Jij was Et misschien tu es tombé dedans. bouwen en je bent Mais er zelf quand tu es ingevallen. dedans, Maar nu ça dat va je te in die pousser het zal jou à duren réfléchir, om weer à na te raisonner. denken, om te gaan Et quand tu vas nadenken. raisonner, Wanneer je gaat tu vas trouver une nadenken, zal solution. je een oplossing vinden. La famille Deze était hongersnood une bénédiction pour lui. was een zegening voor deze jonge man. Pourquoi? Waarom? Parce que la famille, Want deze hongersnood pour ça ces jeunes hommes, duwde deze jonge man à réfléchir. om te gaan nadenken. Alléluia. La famine, De hongersnood faut pour lui une bénédiction. was voor hem een zegening. Quoi qu'elle débusait, elle l'obligea à réfléchir. En het dwong hem om na te denken. Weet jullie soms dat er soms bepaalde pijn over je heen komt? So fandi yo. Wanneer je zit en je kijkt naar jezelf. So voyage qui kala. Je bent al lang aan het reizen. Goza lao. Kan hier misschien zijn. Baotea. En zijn aan het prediken. Muzawati. Maar je bent helemaal niet hier. Alléluia. Amen. Eza bato. Sommige mensen, Afandi pe. die zitten hier. Azo di sape En mutu. zijn ook aan het knikken met hun Azo hoofd. tala pe. En zijn ook aan het Mais kijken. en réalité zo yo Maar in kati. realiteit zijn ze niet aan het Parce que luisteren. ma pensée Want zijn gedachten est que des années en zijn al voyage. lang op reis gegaan. Or l'homme Terwijl het een mens à Monaka die kan zien par rapport à ses door pensées. middel van zijn gedachten. Au cours de l'osa Monaka. Je kan hier zijn, Parce maar que je tes pensées ziet ne niet. sont pas Want jouw ici. gedachten zijn niet Tes hier. pensées est Jouw ailleurs. gedachten zijn buiten. Yango bato ebelo ba bateya kini. Dat is waarom heel veel mensen Ah, zeggen, oh, maar ze hebben dit is gepredikt. toch. Oh ja, de prediking was echt Maar wat deed je mooi. niet? Maar wat hebben ze gepredikt dan? Ah, onction ezalaki. Ja, was echt verzalving vandaag. hoor. Onction. Was echt Nee, maar onction eza verzalving. mateya te. Maar je hebt niet geluisterd naar de Mateya prediker. kini. Wat hebben ze gepredikt? Ah, evangelista. Ja, evangelist heeft Te. gepredikt, hè? Maar Nee, nee, wat nee, hebben nee. zij gepredikt? Azala mateya te. Nee, ik weet Parce niet. que azawa mazawa Want hij is te. hier, maar hij is niet hier. Nzoto ka. Alleen het lichaam is hier. Mais en réalité, Maar in realiteit azate. zijn ze niet hier. Et quand la famine rentra, En toen de hongersnood kwam, et se souvint alors que les ouvriers de son père en hij bedacht zich dat de knechten bij zijn vivaient vader mieux que lui. beter leefden dan hem. Alléluia. Amen. 17. Vers 17. Étant rentré en lui-même, Eindelijk kwam hij tot bezinning. il dit combien d'ouvriers chez mon père En hij zei, bij mijn vader thuis hebben zelfs de ont du knechten pain en abondance. meer dan genoeg te eten. Et moi ici, je meurs de faim. En kijk mij hier nu eens sterven van het honger. Étant rentré en lui-même, Hij kwam tot bezinning. personne lui a prêché. Niemand heeft hem Personne gepredikt. lui a parlé du Père. Niemand heeft hem gesproken over Parce de qu'il avait vader. une relation avec son Want hij Père. had een relatie met zijn Lui-même qui avait vader. rompu la relation avec le Père. Hij zelf heeft de Et relatie à met cause de zijn la vader. famine, Maar door middel van de s'est fait honger réfléchir ces heeft énormes. hem tot bezinning Il gebracht. rentra en En hij is lui-même. teruggegaan naar En hij zichzelf. zegt die- En hij is gaan Comment on zeggen. va trouver ça en termes de Daarom zie je royaume? sommige mensen zijn
Oui, lukt. die makabalo. Je weet niet wat ze aan Yo, het ze zeggen kan zijn. loba kan Jij loba. lacht van hoe hij praat Ja, jij niet zomaar. pourquoi Maar zo hij loba weet waarom loba. hij aan het praten Oh, is. ze kan dat je voor Lach mij niet uit, want ik ben helemaal aan Maar het loba na praten. loba kan. Want dat woorden die ik Parce que dans un uitspreek, réfléchir want ik quelque ben aan het chose. nadenken Et over l'autre iets. comment leur Snap réfléchir. je waar ik aan het Dans son monde, nadenken on ben? l'a qu'on compte ça. Ik weet het Je niet veux qu'on wat monde er dans kan c'est là. gebeuren. Daarom zien jullie me Évangéliste ook sont loba en de loba. evangelist aan het Au gros praten. c'est un combat Maar je loba kan hem loba. misschien iets geven Mais om te tout cas qu'on loba praten. loba na Maar ye. het praten Je veux pas van gagner hem. raison Hij qu'on loba na weet de ye. reden waarom hij aan Tout het on comprend praten mon is. thème Als en je de begrijpt het Bon, woord on van comprend Anna die niet, peut-être zal je pourquoi ook zo loba begrijpen loba. waarom zij aan het praten was. Eli. Elia. Au koloba ana zemeli Ik wil zeggen, masanga. Anna is dronken. Parce que mon a zo loba Omdat je loba. zag dat ze aan het praten was met Loba, zichzelf. loba. Zij was aan het Parce praten que met hier, we gaan pas zo zichzelf. loba, Omdat zij loba. wist waar ze over aan het praten was. Yo le kono za mon thème. Net omdat jij geen On hart comprend les hebt. thèmes. Net omdat je niet Même mag yo begrijpen. sacrificateur. Zelfs jij On hoort condamné à. Jij zal haar Yo verzonden. moisson. Jij deze Qui vrouw. mon colonie. Tot welke On continue à dag comer la wil jij masanga. doorgaan met alcohol drinken? Moi no akotikati na ye mo. Deze jonge man kwam terug in zichzelf. Abando loba. En hij begint te spreken. Mais moet zo réfléchir. Weet je dat wanneer iemand aan het Quand nadenken il a is, en hij profondeur. komt diep in zijn reflectie. Même à ta chef azawa. Ook al is de baas daar, Akonti quand même hij musala. komt zijn werk af te laten. En hij begint te Qui realiseren était réellement. wie hij echt reëel is. Place on En ngana hij sa. zegt, deze plek waar Esa ik nu place na ben, ngai is te. niet mijn plek. Mosala ngana Het osala. dat ik nu aan het Et doen ben, pour dire ngai is niet te. voor mij Basi bestemd. muteme Deze makingaya. pijn die mij hier Berere heeft na nga gebracht, muteme en de makingaya. fouten die hebben mij Bate niet fola nga gebracht. muteme Mijn makingaya. fouten die hebben mij Mais niet en gebracht. réalité. Maar in Na realiteit verité awa ben te. ik dit en verdien ik dit niet. Abando loba En loba. hij begint te praten. Tala kon loba loba mususu. Kijk, soms wanneer je aan het praten Kon loba bent, loba mukili. dat praten van de wereld, Poison. zal je zien van, oh, die neemt ineens Mais gif. kon loba loba. Maar dat praten in Emi makali Christus, pata. dat brengt Emi pata gedachten. kembo. Parce que kon loba Die loba. ja, van het praten Ya nzambe. van God. Emi makali pata. Het brengt een wolk. Nuage. Een wolk. Et les nuages en eau. En die Eza ya wolk kembo. is van glorie. Et tant que quoi no sembulo. En wanneer dat die regen gaat aankondigen, wanneer ik ga praten, dat betekent dat het gaat omdraaien in het gezang. Alléluia. Amen. Et j'ai nommé oil. En deze jonge man, Akoti hij stapte in na ye moko. zichzelf. Donc akomyo loba Hij loba. begint te praten. Abando sala sikoyo. Hij begint nu te zeggen, Donc kon loba na ye zongisi epa na bango. want dat praten, dat bracht hem terug naar Donc zichzelf. en réalité, En in realiteit dus, azalaki loin de son wil père. zeggen, hij was ver van zijn Mais à vader, cause de sa maar door réflexion. middel van zijn reflectie in À cause de sa zichzelf, door réflexion. middel van die reflectie in zichzelf, Et sali sikoyo azonga déjà epa na bango. die heeft er dus al voor gezorgd, in zijn gedachten was hij al Akomi ko puur. réaliser Hij makambele kaka pa na realiseren de bango. dingen die bij hem thuis gebeuren. Bato misala papa na Mijn nga. knechten van mijn Banyaka vader, lipa na zij abondance. eten zelfs brood in Basanga overvloed. ka lipa te. Zij hebben nooit Maar man, dat is zij die mankeren kanaza. nooit brood, maar ik waar ik Meme nu mpona ben, lia biloko ya bangulu. zelfs om het Moet varkensvoer dat te op beste drinken, gangu azate. mensen willen het mij niet eens Parce que les geven. carouches Want dat ezalaki varkensvoer, bafruit oyo banyama bande kolia. het was het voer wat En de mensen dieren aan gewoon het eten hier waren. wana. Maar nu hij deze jonge azoka man, même pas kotrouve hij kan niet bafruit eens wana palia. varkensvoer eten. Moto akopesa azate. Niemand is er om hem te Ntango akoti geven. kati na Maar ye toen hij zichzelf abandi realiseerde, en koexamine hij begint zichzelf te aza na examineren, pays en lointain hij zegt van, ik ben in de mais son verland, esprit est dans sa maar in maison. het geest was hij al in het huis. Aza na pays Hij lointain was in de mais verland, son esprit est dans la maar in présence de zijn son geest was hij père. al in de aanwezigheid van Il de vader. commence à Hij begint réaliser te realiseren. les choses qui se passent De dans sa dingen die maison. gebeurden in Il zijn huis. commence à Hij begint réaliser te realiseren combien de valeur hoeveel que son waarde père donne aux travailleurs. het geeft aan de Il dit, knechten. non, Nee, dans 18, in il y 18 a trois choses en de 3 que dingen je vais conclure die ik zou pour que ta concluderen. délivrance, Omdat jouw pour que ta bevrijding, repentance omdat jouw est comme un bekering réel. bij jou mag zijn. Trois verbes 3 que dingen ces génaux die deze jongen avaient utilisés had gebruikt. après avoir de réfléchir, Voordat hij begon te après reflecteren, avoir de calculer. toen hij begon te Première chose, il a reflecteren, dit, het eerste wat hij je vais zei, lever. ik zal opstaan. Premier point, Eerste je punt, vais lever. ik zal opstaan. Deuxième point, Tweede punt, j'irai vers ik mon zal père. gaan naar mijn Le vader. troisième point, De derde punt, je lui ik dirai, zal hem bien zeggen, aimé dans le Seigneur, liefde in de Heer, ton problème, jouw tu probleem restes is qu'à réfléchir, dat je moet mais tu fais reflecteren. jamais le pas Maar je maakt nooit de de te stap lever. om weer op te staan. Amen. Yo, Jij. raisonnable. Jij denkt alleen na, Mais pour télé, maar om op te staan, dat is zwaar voor jou. c'est trois verbes Deze 3 zinnen que
qu'a fait que sa repentance, Die hebben ervoor gezorgd dat zijn bekering kwam. Reëel moest zijn. après avoir réfléchi, En nadat hij had après gereflecteerd, avoir médité, nadat hij had il a gemediteerd, réalisé heeft hij gerealiseerd comment les travailleurs hoe de de son knechten père van zijn vader verra mieux zelfs beter que leven Sika Oyazala. dan waar hij nu is. A dit non. Hij zegt nee, Et si la nation het gaat niet hier stoppen. Ik zal ook niet hier a sterven. préféré, Ik heb liever comme un travailleur à papa, dat ik zelfs de werker word van mijn vader, dan dat ik het werk, dan deze vieze werk zal doen. Hij zegt nee, je m'élèverai, ik zal opstaan. j'irai vers Ik zal lui, gaan naar mijn vader et je lui dirai, en ik zal hem zeggen, bien-aimé dans les Seigneur, geliefde Heer, même dans nos relations, zelfs in onze quand il y relatie, a des choses, wanneer er dingen zijn die et gebeuren, tu as fait des choses avec ton ami, en je hebt misschien dingen gedaan met een tu vriend as van jou, réfléchi, maar je hebt bien nagedacht, réfléchi, goed et nagedacht, on dit que non, en je zegt il nee, faut la réparer avec mon ik ami, moet dit il repareren faut met la mijn réparer vriend. avec ma Ik copine, moet dit il faut repareren la met mijn réparer avec vriendin. ma Ik femme. moet dit repareren met mijn Bien-aimé, vrouw. sois courage. Nee, Jacob dat Telema. moet om op te Il y a staan. des fois, Er zijn comme on doit se réfléchir ça, keren dat wanneer mensen Pour vous reflecteren, Telema. voor iemand om op Viens te daar even staan, souffler. dan komt de duivel Oza praten in je Yuma. oor. Je bent Ah, Yoza Yuma. Je bent een il y a mietje. des moutons, ça là qui ont marqué. Hij is degene die Soki jou oke pa na ye, Als jij gaat na naar so je moni vader, teki, zie je niet dat akomemo yumba, dat hij jou een ayoza mietje yake, gaat doen. tala mwasi kitoko, tala ndenge olataka, Kijk hoe je je asombelako trekt. nini, En wat komt er alatisaka voor yo, jou? Wat draagt hij afutelaka yo, jou? Geef bedankt yo voor mobali jou. munene bo, Jij zo groot okende man. osenga pardon, Jij moet nu sorry tala zeggen. ndenge ozali, Kijk hoe je tala bent. ndenge olataka, Kijk hoe je anotika ye nde fois ya, hij wana laat okomi naar jou yokisa komen. masoni, Dat is waar je bien-aimé jezelf dans le in de Seigneur, gaten zal brengen. quand ozozwa ba décision, Wanneer je beslist oyo eza mpo na dat je- changement ebongo na yo, diable osiaka kosouffle na litoi na yo mpo na koyebisa yo oza bel homme, oza beau garçon, tala ndenge ozali, komikitisa te. Bien-aimé dans le Seigneur, la Bible déclare l'humilité précède la gloire. Celui qui descend yatombolaka ye soki okiti bato bamoni okiti me meme elie oyo okitaki zamba koeleve yo mpo lakisa ete ya ile puissance Dat hij jou iets mag laten quand zien. un homme Als een man se repentit kent zichzelf dans son bekeert cœur in zijn et hart. réellement En echt eza reëel. makambo ya nzoto te Het is niet dingen ça van het commence lichaam. d'abord à l'intérieur Het begint van l'homme binnen. intérieur Het man van doit binnen commencer à réfléchir moet beginnen te omona makambo reflecteren. ozosala Dat je eza zal mabe zien dat wat jij doet fout is. frère Patrice alobi Broeder Patrice zei, soki olingaka baconseille oyo als je er niet van houdt dat ze je mokolo adviseren, baconséquence ekoya koconseille yo de dag zal zijn dat de gevolgen jou zullen adviseren. Jij zal zien dat de advies van de mensen juist beter zal zijn. yo olingaka conseil Jij houdt niet van advies, mais ozelaka baconséquence maar je ekoma houdt er alleen van dat de gevolgen zullen komen. vraie repentance De echte bekering, eza état intérieur het is de staat van binnen hier. parce que lui olobi il rentre en Dat wil lui-même zeggen, want hij kwam terug in rentre en zichzelf, soi terug in jezelf Il rentre komen. dans son Hij esprit. gaat terug naar zijn eigen geest. alléluia Amen. bien aimé Geliefde, moino état rentré en lui-même deze jongeman ging terug in zichzelf. donc ndenge tozalaka Dus hoe wij hier zijn, wana 3 personnes je hebt 3 donc personen. ndenge ozala Hoe jij hier bent, okokota su na kati je kan zelfs nog terug in donc omona jezelf les vraies gaan. adoration Daarom zie je de echte c'est quand aanbidding. l'homme intérieur s'exprime Dat is waar de innerlijke persoon zichzelf uit. vers le créateur Naar de creator. quand l'homme intérieur commence à s'exprimer Wanneer de innerlijke persoon zichzelf begint te uiten, de tijd eyebanaka susu zal niet meer gekend worden. osala même 2 heures 3 Je kan heures zelfs 2-3 uur dans la présence de in Dieu de aanwezigheid van parce de que Heer l'homme zijn. intérieur Omdat de innerlijke commence à persoon s'exprimer. zich begint te L'homme uiten. intérieur En de innerlijke ne regarde persoon pas l'air. die kijkt niet naar de L'homme tijd. intérieur De innerlijke n'a pas persoon notion d'air. die weet niet hoe laat L'homme het is. De intérieur innerlijke a ça persoon une notion die wil divine. alleen de heiligheid voelen. Alléluia. Amen. Premier point, Eerste punt. après avoir fini de réfléchir, Nadat hij klaar was met nadenken, hij zegt, je me lever. ik zal opstaan. Bien-aimé dans le Seigneur, Geliefde heren, je sais pas ta vie. ik weet niet jouw leven, Oyo sala, wat jij hebt gedaan, oyo zo sala. wat jij aan het doen Mais bent. aujourd'hui, Maar vandaag, na ye koyebisa ik yo. kom jou vertellen, Sois décision na kati na yo. neem de beslissing in jezelf Telema. en begin op te staan. Première Eerst chose. wat je moet doen. Et quand tu te En lèves, wanneer je et tu opstaat, dois comprendre que tu avais péché quelque je part. moet begrijpen dat je ergens hebt gezondigd. Et deuxième chose, En het tweede wat ik zei, j'irai ik zal gaan vers mon Père. naar mijn vader. Bien-aimé dans le Seigneur, Geliefde heren, tu dois affronter les je problèmes. moet soms Oh, il faut confronteren met trouver problemen solution. die een oplossing nodig J'ai dit hebben. souvent, Ik zeg vaak,
Le problème, Het probleem, c'est que tu bazali, daar waar mensen zijn, et ça problème is était. geen Et probleem. comme un problème, Maar het wordt pas een dans une probleem solution que vous avez. wanneer er geen oplossing Là, il y a is. un problème. Dan is het een probleem. Même ba nyama, Zoals de dieren, ba bundaka. zij vechten. Natala kasoma documentaire ba Soms kijk lion. ik de documentaires Hoe van la de lion zo leeuwen. bunda. Ze zijn aan het vechten met Ba elkaar. En bundi, ze ba zijn aan het ours ba vechten met bundi. elkaar. Zijn Ba met- panzani. En ze scheiden Mais zichzelf. quelques heures, Maar na een paar ba uur zogi sont ensemble. zie je dat ze weer Ba samen fali zijn. na san En dan zie zete. je dat ze Et samen ba ozela ba bomaniama. en willen ze samen Même een ba andere nyama. dier doden. Parce qu'on a pas de problème. Zelfs de dieren Maar hebben zie een dat er probleem een met probleem elkaar. is. Maar ze blijven niet in de problemen. Maar een Problème. persoon. Een Et donc, on a un problème. Wanneer een Quand probleem on doit trouver wordt, solution. wanneer wij geen Dieu nous a donné des capacités et l'onction pour réparer les choses. Et tant que le problème reste un problème, Wanneer het probleem een probleem parce blijft, que solution a besoin. is omdat er geen oplossing is. Or, solution, Terwijl een on oplossing. neemt tout faire la solution. De persoon moet zelf een oplossing nemen. Et moi, na oi, En dit kind, toen hij zei nee. na kokende, pe na koloba. En ik zal zeggen, Faut loba. je moet zeggen. Et ça te dit non, et bon, oye le kake le kina Oh non, ja, wat er is ok, gebeurd, wat is bon, gebeurd, dit is ça oké, ja, vergeef gewoon. ça vergeef. pardon ya mbebo. Nee, dat is de vergeving. Geen pardon. De echte. Dans les deux personnes bafandak, Wanneer de twee mensen met elkaar zitten, bason loba. zijn aan het praten. Mais lui c'est kita. En dat de tranen vallen. Regret, il y a erreur. En dat er spijt komt Regret, van il y de a fout. péché commis. De spijt van de Et on s'en a zonde. des mots. En dat zorgt ervoor. Abandolela. En zo zal beginnen te huilen. Okolela wana. En dat huilen Et on a que likambo c'est bon. Et laat zien dat de dingen al ça zijn nous la opgelost. moisi oyo. En met zijn vrouw. Marie de Magdala. Maria van La Magdalena. Bible dit, De Bijbel zei. elle était prostituée. Zij was een Et prostituee. cette femme, En deze vrouw. pendant que Jésus restait Terwijl dat manger, Jezus aan het et la eten was. Bible dit, De Bijbel zegt. cette femme aussi rentrait. Deze vrouw zat Et il venait au pied de Ze Jésus. kwam aan de voeten van de Et il Heer. commença à En ze pleurer. begon te Et huilen. ses larmes, En daar et tranen. polisi makolo ya Ze de Yesu. voeten van de Et Heer aan tant que c'est qu'on polisa makolo ya En Yesu, toen het de voeten van a Jezus nat maakte, propre suke na pakte ye. haar eigen Abandi haren. kosuwe Die begon makolo schoon ya te maken Yesu. de voeten van La Jezus. importance lolenge Bij ezala. deze bekering. Ntango ozokota na kati na Wanneer yo, je stapt in vesto jezelf. yo olata, Deze vest die je aan hebt. elamo tolakisa kopi. Kleren die je aan hebt. Omona ngo eza esu na ntina te. Dat het niet eens meer Okoki kozwa veste oyo ndenge komona de plus valeur. Okoki kopota yango na mabele. Okoki omaloba aluki na mabele. Parce que vraie repentance, Want de Et echte c'est bekering plaats. heeft daar plaatsgenomen. Alléluia. Amen. Et quand tu te lèves, En wanneer je opstaat, la Bible de déclare, Bijbel verklaart, lève-toi sta op et sois éclairé. en wees verlicht. Car ta lumière Want jouw licht arrive. komt eraan. Ta repentance Jouw est bekering devant ta porte. is voor jouw deur. Amen. tokoki te kotemere toujours ndenge tozali. Kunnen we niet altijd blijven Tokoki te in de zijn? kotemere toujours na baproblème tozali. Niet altijd blijven in de problemen die we La- hebben. mokili oyo eza na suka na yango. Deze lichaam heeft soki deze talo wereld te tovive eindigen. fin du monde Als te jij en ik de einde lingwa van de tijd niet ekoki zullen kolobola biso na bevinden, mokili dan zou oyo. de dood op deze Mais wereld ons soki yo zeggen. en tant que Maar als chrétien jij als christen, okufi jij sterft, okei na lifelo je gaat naar de hel. eza mpasi ya pamba oyo De omonaki pijn die jij timeme na le seigneur nzambe na posa te ke bato masumu bakufa na masumu na bango yango apesaki solution po te bato nyonso ya masumu dat elke persoon basonge kan epai na zonde, dat ze terug kunnen gaan naar hem. alleluya Amen. eyoka maloba ya mwana oyo En luister naar de woorden van deze kind. après Hij j'irai zegt, vers mon père ik zal gaan naar mijn vader. je lui dirai En ik zal zeggen, mon père mijn vader, j'ai péché contre les ciels ik heb gezondigd naar de hemelen et contre toi en naar u. vraie De réparation echte reparatie c'est d'abord l'homme avec Dieu is eerst de mens met God. vraie réparation De echte reparatie c'est la réparation du cœur is de reparatie van het hart. quand l'homme a sa réparé na ciel Wanneer een man zich al heeft gerepareerd met de hemelen, na moto eza aussi facile pour se dan is réparer het ook makkelijker om zichzelf te repareren met et een moi andere persoon. nalobi ntango nakokende Dus hij zegt van, wanneer ik zal maloba na gaan, ngai mijn woorden, nakoyebisa papa ik zal mijn vader j'ai zeggen, péché contre les ik ciels heb gezondigd naar de parce que hemelen, erreur on a maar sali de fout die ik heb gemaakt, eza non d'abord contre is yo niet alleen eerst eza naar u, contre nzambe het is eerst naar parce God. que papa azalaki Want de vivant vader was leven, mais papa akufaki nanu maar de te vader was nog niet mais ngai gestorven. nazwi babien na Maar ik heb ngai mijn bezitting donc j'ai péché afgenomen. d'abord Dus ik contre heb Dieu gezondigd naar God et contre toi en naar u. et je lui dirai je ne suis plus digne En ik zal zeggen, ik ben niet meer waardig d'être appelé ton om fils uw zoon genoemd te worden. je ne suis plus digne Ik ben niet meer waardig.
d'être appelé ton fils. om uw zoon genoemd te worden. Traite-moi comme l'un de tes ouvriers. Behandel mij als een van uw dienaren. Voilà maloba oya bandekolo. Dat zijn de woorden die hij uitsprak. Et maloba oya bandeko préparer katina. En deze woorden die hij aan het voorbereiden Bien-aimé dans le Seigneur. lieden. Ce qu'on réfléchit Als je nadenkt au télémité. en je staat niet op, Et donc ça dan zal er ook niets gebeuren. ce qu'on tambolité. Als je gaat lopen, On comment péter. als je niet loopt, dan zal je Ce ook qu'on niet lobby lopen. Als péter. je ook niet Et praat, le ça le matin. dan zal er ook niets gebeuren. Puis besoin de confesser. De Bijbel zegt, als je verkondigt, Vous toujours pardon ya dat is masomo. wanneer je de vergeving van je zondes krijgt. Bien-aimé dans le Seigneur. Geliefde heren, Toujours kende wapi. waar gaan we naartoe? Tokomi wapi Waar ecclesia. zijn we gekomen? Tala mokili. Kijk naar de hemel. Bato balinga mokili batika. Mensen houden van de wereld, die hebben zij gelaten. Na yebi enorme. Ik ken een man. Babandeko yemba ye Ze partout. waren over hem aan het zingen overal. Connu par les musiciens. Gekend door de muzikanten. Grand sapeur. Hij was een grote Mais lelo na Paris. persoon die goed kan kleden, maar nu in Parijs. Akoma clochard. Hij is nu een zwerver. Sans adresse. Zonder adres. Batunya ye Ze balobi. waren hem aan het vragen. Comment komi Hoe ben boye? jij zo goed? Alobi les musiciens. De muzikanten. Na bandeko sala nyonso pona bango. Mais toi tu donnais aux musiciens. Tu t'habillais plus cher. Mais aujourd'hui tu n'as pas même de maison. Vandaag heb je niet eens een huis. Tout la nasa moyo. Etika. Alles wat wij zien hier op de Pona ye aarde. zalaka gloire. Voor hem was het Mais lelo glorie. a commis la honte. Maar nu heeft hij schaamte. Bien-aimé dans le Seigneur. Geliefde heren. Réfléchis bien. Denk goed na. Regarde ta vie. Kijk naar je leven. Tozomona lolenge bato bazokufa. We kijken naar hoe mensen aan het sterven zijn. Mikolo nyonso bato bazokufa. Elke dag zijn er mensen aan het sterven. Banda tokoti 2024. Vanaf 2000 nakoki deja kokonte 10 mort nga na kan yebi. ik al 10 doden opnoemen. Yo oza nani mpo oza na bomoi. Wie ben jij om in het nini oyo osali mpo odemere na Wat heb jij bomoi. gedaan om in het leven te nzambe blijven? ekoyebisa yo lelo. De Heer zegt tegen jou, songa ja, epa papa. toch naar de vader. songa epai na ye. Naar de vader. azosela yo Hij wacht op jou. paske aza na posa na yo. Zo nodig. etango mwana ozwi décision En toen dit kind de beslissing had abandi genomen, kosala chemin ya retour chez le père. zijn weg terug te maken naar zijn vader. Et la Bible De dit Bijbel zegt, ntango azozonga hoe hij terugkwam. papa amoni ede ya na De vader mosika. zag hem al in de verte. Bien-aimé dans le Seigneur, Geliefde heren, la Bible dit de Bijbel zegt, soki osali un pas als je nou één stap mpona maakt okende pa om nzambe, te gaan naar de Heer, nzambe akosala le reste de mpo Heer zal s'approcher de vers toi. rest doen om naar jou toe te komen. Et mwana oyo En dit kind, lokola sa bande kosala bapa dat hij al zijn stoppen aan het ntango maken was, azokóma kaka na omdat coin alleen maar om de hoek papa kwam. amoni De ye vader zag hem al. ole mwana kime pa In plaats van papa dat het papa akimi mpo ayamba mwana na ye. rende naar zijn kind. tala amour du père, Naar de liefde van de l'amour vader. des pères, De liefde van een l'amour vader. ya papa, De liefde van een l'amour vader. parental. De liefde van een Un père ne ouder. peut pas accepter Een vader kan niet que son accepteren fils, dat zijn que zoon, sa fille dat zijn azala ya dochter kokweya gevallen atikala ya kokufa, dat die ook dood quels que soient les biens, quelles que soient les voitures. Maakt niet uit wat de auto Quelle is. voiture na vie ya moto? Het is een auto in het leven van een mens. Un jour, Eén dag. un jeune homme Een jongeman. azwi Ferrari ya papa na Hij ye, nam de Ferrari van zijn azwi vader. libanga, En hij heeft de steen genomen. aye na Ferrari ya En hij is papa. gegaan met de Ferrari van zijn Akomi. vader. En hij is Papa, gekomen. je t'aime. En hij heeft geschreven op de En auto. papa moni na mosika. En de vader die zag abandi hem. mwana beti En ye hij begint hem te ntango slaan. akomi pembe na En toen voiture hij kwam bij de auto. aboni mwana ndenge kaka s'exprimer En son hij amour zag vers hoe le zijn père. kind wilde alleen zijn bayebaki liefde te aan moyen de nini oyo akoki kos'exprimer son amour e akomi yango na motuka papa. Et papa malgré abetaki mwana me ntango atali le mot d'amour atondisami na compassion ati ayambi mwana na ye abandi kolela bien-aimé dans le Seigneur. bolingo ya papa eza na eloko moko te ekoki kokausa yango, eza na probleme moko te, eza na mabe moko te ekoki kokausa yango. Papa aza na besoin na yo, osunga na présence na ye po apesa yo makambo oyo obungisaki, po azongisela yo bolingo oyo obungisaki. relation wana fo esonga yango papa azosela yo, ayebisi yo lelo malgré oyo osalaki, nayebi te erreur yo osalaki, osopasemi nayebi te erreur osalaki, ozalaki moyibi nayebi te erreur esalaki, me lelo papa ekoyebisa yo zonga epai na ngai malgré tes défauts. Ook al heb je een fout, azosela yo hij wacht met maboko open armen. akofongwama parce que napesa yo bonbon Want hij wil Oh, jou Isaiah, leven yo. geven. Dit van jou is. babien
Het goede. et collega. Je zal voorbij Mais gaan. l'amour Maar het liefde reste. zal voor altijd blijven. L'amour des pères Het liefde van de vader et ses enfants en zijn kinderen n'est pas lié au matériel. is niet verbonden aan Mais het c'est lié par le materialistische, cœur maar et het is les verbonden relations. aan het C'est lié hart, par le sang. door het bloed. Bien-aimé dans le Seigneur. Lieve Heer, Nazoyebisa yo lelo. ik wil jou nu. Yaka. Kom. Or Jésus-Christ, Door Jezus. ntango azoloba parabole oyo, Wij zei deze azoprésente parabel, comment Dieu est amour. hij was aan het presenteren hoe God Comment Dieu est amour. liefde is, hoe hij liefde is. La bonté de Dieu En de goedheid van de ne God sont pas épuisées. is Chaque jour, elke dag azo renouveler amour. vernieuwt hij het. Et son amour, En zijn liefde chaque jour, elke dag est renouvelé. vernieuwt hij. Bien-aimé dans le Seigneur, Lieve Heer, ntango mwana zongi, toen de kind terugkwam, ye azoloba. hij was aan het praten. Papa, oyebi natan na biso. Weet jullie, in onze tijd, Ntango mwana ozongi, als de kind terugkomt naar huis, eloko ya liboso, het eerste, opesi nano egogo. je zal hem eerst een klap geven. Omoni, Zie jij, omoni. zie je. Yokanisaki nzela okei. Jij dacht dat het weg waar je naartoe ging, dat Als het je zo gaat, oplossing is zo is. zoet. Dan ga dan terug. Mais non, la Bible dit, Wanneer de Bijbel zegt, papa oyo, deze vader, a répondu à mwana te. die antwoordde die Malgré mwana azoloba, ook al was het kind aan het Le père praten, sait de vader die wist qu'un enfant, dat er een kind, l'héritier est encore enfant. de erfgenaam is nog steeds Akoki een nanu te kind. pas zwa Hij héritage. kan nog niet Et ça, car hij kan beaucoup nog niet de en- erfenis krijgen. Dus Mais met notre kinderen, relation maar onze n'est pas relatie liée par is ça. niet verbonden door Notre het- relation onze n'est pas liée relatie par les is niet matériaux. verbonden door het Notre materialisme. relation Onze est liée relatie par le is sang, verbonden est door liée het par bloed, l'esprit, is verbonden est door liée het par le geest, cœur. door middel van het Voilà hart. pourquoi le En Père, waarom de quand il vader, voyait son fils toen hij zag zijn zoon, Ayami, hij omhelsde pendant hem. que les fils parlaient, le Père donnait les instructions aux Hij travailleurs. kwam tegen de knecht. Boyela ye, boyele lama. Wij hebben een nieuw kind. Bosokola ye. Bolatise lamba sika. Et botia ye sapato na makolo. Botia ye lopete na mosapi. Bien-aimé dans le Seigneur, lopete na mosapi. Zamba nga renouveler alliance. Ya yo na ye. Et lamba kolata ya sika. Zamba linga zondisa yo. Na sekete. Makolo kolata sapato. Zamba linga changer yo. Nzela oyo tikaki. Posonga na nzela na Gaat ye. u weer terug naar diezelfde Ya weg. botala lelo. Dat is waarom ik vandaag Zamba wil laten zien. lobe. De Heer zegt, Zonge epai na ye. kom terug naar hem. Zonge epai na ye. Kom terug naar hem. Retour Ga terug dans ta maison. naar het werk naar huis. Retour Ga terug dans le cœur du in Père. het hart van de Car vader. le Père Want de vader t'attend avec les mains ouvertes. die wacht op jou Il met hart t'attend. open. Hij wacht op Reviens jou. vers lui. Ga terug naar hem. Reviens vers lui. Ga terug naar Il hem. t'appelle. Hij wacht op Il a jou. besoin de toi. Hij zou nodig Il ne va hebben. pas te rappeler Hij tes gaat jou niet péchés. herinneren wat je Tu fout hebt gedaan. papilles sur la taille. Datgene Mais wat jou Dieu schaamt, die schaamte. te rappellera jamais tes péchés. La Bible dit, le sang de Jésus De Bijbel zegt het bloed van God. effaça Het verwijdert. l'acte de l'ordonnance nous condamnait. Le péché est condamné. Christ a effacé yango. Masumu est condamné. Christ a effacé yango. Et Jésus-Christ a dit à la pharisienne que les fils aînés, c'était les pharisiens et les scribes. Que les fils se prodigent. C'était comme un pécheur retourné vers son Père. Oui, bien-aimé dans le Seigneur. Yango lelo na lobi. Dat is waarom ik vandaag tegen je zeg. Yaka. Kom terug. Zoa décision Neem de katina. beslissing in jezelf. Bisika ozali. Daar waar je bent. Message oyo. Dit bericht Et pour la voisine na yo is niet te. voor jouw buurman. Et ni pour la voisine. En ook niet voor je Mais pour buurman. na yo. Maar het is voor jou. Amen. Et pour na yo. Het is voor jou. Bisika ozali. Daar waar je bent. Kota kati na yo. Ga terug naar jezelf. Banda kosala examen. Begin jezelf te examineren. Problème na yo ezalaka. Wat jouw probleem is. Soki osengi pardon pa nzambe. Als jij sorry zegt tegen de Heer. Lobi ozoki suska na même Ga je problème. de volgende dag weer terug naar dezelfde probleem. Non. Nee. Bien aimé kota na kati na yo. Liefde gaat terug naar jezelf. Banda ko réfléchir. En begin te reflecteren. Banda ko réfléchir. Begin te reflecteren. Nzambe o rappeler yo. De Heer die is jou niet aan het herinneren aan je fouten. Aan datgene wat je hebt gedaan. Mais nzambe alingi azwa yo. Maar de Heer wil jou nemen. Ozonga na maboko. Zodat je terug kan gaan in zijn handen. Source ekangama. Die bron die was gestopt. Nzambe alingi afungola De ngo Heer wil lisusu. dit openen. Et yango azobenga En yo. dat is waarom hij jou roept. Bisika ozali. Daar waar je bent. Kota na kati na Ga terug yo. naar jezelf. Banda ko réfléchir. Begin te reflecteren. Mwana oyo. Dit kind. La Bible dit, étant rentré en lui-même, Hoe hij terug ging naar zichzelf. et il dit, En hij zei. combien d'ouvriers chez mon père Hoe terug ont bij du pain mijn en abondance. De knechten bij mijn vader hebben zelfs brood Et moi genomen. ici, je n'ai
mère En de ik faim. hier heb honger, ga dood van de honger. Je me lèverai. Ik zal opstaan. J'irai Ik zal gaan vers mon Père naar mijn vader. et je lui En dirai, ik zal hem zeggen, mon Père, mijn vader, j'ai péché contre ik heb toi, God, contre le ciel et contre toi. Je n'ai plus digne d'être appelé ton fils. Traite-moi comme l'un de tes ouvriers. behandel mij als een van uw knechten. Et voilà le temps En dat is waar de tijd t'a donné maintenant jou nu is gegeven. de répandre ton cœur vers ton Créateur. De lui dire combien il est bon pour toi. Malgré tes fautes, Ook al jouw fouten. si Jésus était venu, Als Jezus is gekomen, c'était pour toi. dan was het voor jou. Et ce En message dit bericht est pour toi voor aujourd'hui. jou. Ici, quand vous allez, ce que le lobby, quelqu'un a réparé. Ik wil repareren. Oui, t'as compris. Ja. Makambo, ils ont pour arrêter ma prière. Alles wat stopte mijn gebed. Makambo, ils ont pour arrêter ma Datgene vie. wat stopte mijn gebed. Ils ont dérangé mon thème. Het stoorde mijn hart. Les lots dans le lobby et ça la soupe. Vandaag de dag zal het de laatste Et zijn. quelqu'un a réparé En Makambo. ik zal repareren deze dingen. Ici, quand vous allez, Daar waar je bent. au tomboli le boko na yo. Verhef je hand. Quand vous avez moto solité, Schaam je niet voor iemand. message les apona yo. Dit bericht is voor jou. Les apona voisette. Het is voor jouw buurvrouw. Les apona yo. Voor jou. Zamba na besoin na De yo. Heer heeft jou nodig. Zamba na posa na De yo. Heer heeft jou nodig. Osunga na ndako. Zodat je terug zal gaan naar je huis. Tombola le boko ici, quand vous allez. Verhef je handen daar waar je bent. Tu as besoin De Heer heeft jou nodig. de ta fille. Jouw leven. Élève ta main. Verhef je hand. Oui, Ja. Dieu est là De présent. Heer is daar aanwezig. Dieu est là présent. De Heer is daar Et aanwezig. lève-toi là où tu es. Sta op daar waar je bent. Parce que Dieu veut réparer De quelque Heer chose wil dans iets ta vie. repareren in jouw leven. Lève-toi bien, mais comment on te Daar solide, waar je comment on te bent, solide. schaam je niet. Tellement ozali. Sta op daar waar je bent. Sambalika réparer l'oko na bomoi na yo. Repareren in jouw leven. Oui, bayoka nzambe soni, nzambe yoka bango soni. Schaam het voor de Heer en de Heer is Parce que aanwezig. nzambe aza capable ya kochanger tout eza na bomoi na Hij is yo. capabel om te Dieu veranderen. est capable de réparer tout ce qui était perdu dans ta vie. Hetgeen dat verloren Tout is ce in qui je leven. était caché dans ta vie. Alles wat verstopt Dieu is. est capable de les réparer. Capabel om het te veranderen. Il est le Dieu de la réparation. De God van À reparatie. rappeler de tes Hij fautes. kan niet herinneren À aan te jou. rappeler de tes péchés. Hij kan niet herinneren aan Et jou. pendant que bisa nzambe wana, En toen zeggen we, ja, maar yo oyo telemi, jij die bent opgestaan. lokolo otelemi, Dat jij bent opgestaan. nzambe amoni motema na Jij hebt yo, de hart gezien. nzambe amoni makambo eza kati na yo, Die wordt er in jouw hart. yo kolisa nzambe Jij zegt dit. nasuki epai na yo, yokelanga mawa, limbisa ngai, bomoi na ngai, naki nazala su lolenge nazalaki te, natambola su lolenge natambolaki te, nazwaki badesizio ya ngai moko, natambolaki lolenge na ngai moko, mais lelo na comprendre. Dans ta présence, il y a la vie. Dans ta présence, il y a la paix. Dans ta présence, il y a tout. Oui, éternel Dieu. Mais les mandats qu'on est sans ça. Je vais ôter les mandats qu'on est sans ça. Je vais ôter les mandats qu'on prie. Je vais sans ça avec quelque chose. Je vais ça y est, je vais ça y est, je vais ça y est. Sambe wana moni motema na yo. Et kwa sonso na prière, il y a pas de alléluia. Zabatala yo le kasala ki mwana oyo. Eke nzamba pesa yo makambo lobukisaki. Soya ngola kombo na Yesu Masihi. Nzamba pesa yo makambo lobukisaki. Nzamba repara yo ebebakati na yo. Eke osoa Yesu moto de Jésus. Eke na royo la vie laboratoire. Moto de Jésus. Nzambe wana za nzambe. Nzambe wana resala. Nzambe wana zokola yo. Nzambe wana simba yo. Yoyo mono za deja malamu liboso ya nzambe. Jij die al ziet dat jij goed bent voor de Bandeko oyo opleiding. balobi bango balingi barepare. Deze mensen die zeggen van ik wil repareren. Nzambe amoni De barepare. Heer heeft gezien en die Esuko repareert. eglise mobimba En nu tozofundela. de hele kerk, waar gaan we Bonjour, gaan die Sam Sabé. We gaan beginnen te zeggen dat we gaan repareren. tozokila na makolo na Wij bito. komen toch onder uw voeten.
na yo. Totongi na ndako na yo. Esika wana biso tozwaka kimia. Banda koprie bien-aimé. Banda koloba bien-aimé. Banda kopondela bien-aimé. Mwana oyo afa prodige. Il est rentré à lui-même. Disait à lui-même. Je vais le faire. Je vais vers mon père. Et je lui parlerai. Il peut me parler à Dieu. Parle à Dieu. Parle à Dieu. Parle à Dieu. Parle à Dieu. Wij bedanken u voor de genade. Oui, Seigneur, oh Dieu, fais-nous grâce. Ja, Heer, God, doe ons genade. Et que Seigneur, qu'on revienne à toi. Zodat we terug kunnen komen naar u. Toi qui as dit, revenez à moi et je reviendrai à vous. U heeft gezegd, kom terug tot mij en ik zal terugkomen tot jullie. Revenir à toi, c'est obéir. Kom, terugkomen naar u is gehoorzaam. Revenir à toi, c'est te servir. Terugkomen naar u is zult dienen. Père, Vader, fais-nous grâce. doe ons genade. Et cette année, En dat dit jaar, nous ne ratons pas, Seigneur, cet thème. dat wij niet mogen missen deze thema. Loin de nous l'envissement du cœur. Ver van ons de willen van het hart. Loin de nous l'orgueil. Ver van onze hoogmoedigheid. Il est temps qu'on se mette debout. Het is tijd dat wij op zullen staan. Il est temps qu'on s'en aille. Het is tijd dat we op zullen staan. Il est temps qu'on rencontre le Père. Het is tijd dat wij tegenkomen de Vader. Merci, Seigneur. Dank u, Vader. Bénis ton serviteur. Zegen uw dienaar. Au nom de Jésus. In de naam van Jezus. Amen. L'acclamation. Je vous salue tous au nom de Jésus-Christ. Ik groet jullie allemaal in de naam van Jezus Christus. Je crois que le Seigneur nous a bénis. Ik geloof dat de Heer ons heeft gezegend. La parole de Dieu ne passera pas. Het woord van God zal niet voorbij gaan. Il y restera toujours. Hij zal altijd blijven. Les institutions, les hommes passeront, mais les hommes, la parole de Dieu ne passera pas. Mensen zullen voorbij gaan, maar het woord van God zal nooit voorbij gaan. À chaque fois quand un homme prêche ces passages, Elke keer als een persoon dit verhaal je ne sais pas predikt, combien je l'ai prêché dans ma vie, mais il y a toujours quelque chose de nouveau qui revient. er is altijd iets nieuws dat hieruit komt. Quand l'homme de Dieu prêchait, le Seigneur m'a dit que ses fils ne s'est pas éloigné de son père le jour où il a quitté la maison. Toen de dienaar van de Heer aan het prediken was, zei de Heer tegen mij, de zoon was niet ver van de vader gegaan. Même lorsqu'il était dans la maison, il était déjà mécontent dans la maison de son père. Il s'éloignait déjà de son père. Zelfs toen hij in het huis was van zijn vader, was hij al niet blij. En was hij dus eigenlijk al ver weg van zijn Le jour où il eigen était vader. parti, c'était l'acte seulement qui était. De dag dat hij weg was gegaan, dat was alleen een C'est pour cela hartje. l'homme quand il pêche, Dat is waarom wanneer een mens zondigt, il ne part pas d'abord dans l'acte. dan gaat hij niet alleen eerst in handeling. C'est là commence d'abord dans la Het méditation. begint eerst van binnen. C'est pour ça lorsque tu vois En dat is waarom wanneer je ziet les choses qui montent dans ton cœur, dat dingen wanneer in je hart komen naar qui boven, ne sont pas dignes, die niet waardig zijn. fléchis les genoux et puis répands-toi.
kniel en bekeer jezelf. avant que tu tombes dans le feu. Voordat je zult vallen in de zonde. C'est pour ça dans l'Ancien Testament, Dat is waarom in het Oude Testament. une personne qui va avec une femme, il pêche. Een persoon die met een vrouw gaat en gaat zondigen. Mais quand Jésus est venu, il dit, Maar toen Jezus kwam, zei celui hij. qui a regardé, c'est pas une femme. Degene die alleen al heeft gekeken naar een Il a vrouw. déjà commis le Die péché. heeft al gezondigd. Qu'est-ce que tu es en train de penser dans ton cœur? Wat ben je aan het denken in je hart? Avant que l'Ikame Salama répare. Voordat het zal gebeuren. Alléluia. Amen. Je vais présenter, en d'autres termes, je dirais mon petit-fils. Ik wil presenteren in andere woorden wie ik zal noemen mijn kleine zoon. Je vais d'abord faire appel d'abord à la personne qu'on va présenter. Elle vient de loin. Ik wil eerst een persoon aanroepen die we gaan presenteren. Ze komt uit ver. Elle vient de la France. Zij komt van Frankrijk. Je l'ai pu faire. Ik was verplicht om het te doen. Allégresse va passer avec maman Viviane. On va acclamer le Seigneur avec le bébé. We zullen haar applaudisseren. C'est quand je te vois avec le bébé. Weet jullie wanneer je ziet met het kind? Maintenant, ils sont allés. Nu zijn ze met z'n tweeën. Ah, c'est là qu'on s'est vu longtemps. Dat zeggen lang geleden dat we elkaar hebben gezien. Quand je suis à Kinshasa, Wanneer ik in Kinshasa ben, c'est sa mère qui s'occupe de moi. het is haar moeder die voor mij zorgt. Pasteur, tu es où? Pastor, waar bent u? C'est les transports. En u het transporten uit het vervoer. Haar moeder die doet het. Les enfants reçoivent seulement ce que leur maman sait dans la vie. De kinderen die ontvangen alleen wat de moeder zei in hun leven. Alléluia. Amen. C'est pour ça qu'Abraham, lorsqu'il donnait, Dat is waarom Abraham gaf. Abraham ne savait pas qu'il donnait avec l'enfant qui était encore Abraham die wist niet sa dat hij al postérité. gaf met het kind die al zijn aanwezigheid was. Pouvait que le faire. Hij moest het alleen doen. On va présenter les deux enfants. We gaan presenteren de twee kinderen. Mais amène-moi une chaise. Il doit d'abord s'asseoir parce que je vais parler pour quelques Breng ik minutes. eerst een stoel, want hij moet eerst zitten. Je ne veux pas quitter toi avec l'enfant. Je vais lire un texte et puis on va le faire. Ik ga eerst iets lezen en dan zullen we het presenteren. Pourquoi nous le faisons? Waarom doen wij dit? Quelle est l'essence d'une présentation d'enfant au Seigneur? Wat is het nut van het presenteren van een kind aan de Heer? C'était qu'un acte biblique Het is een handeling, een publieke handeling. facultatif. Le but est d'une part de montrer sa reconnaissance le plus officiellement au Créateur. En het doel daarvan is om haar erkenning en haar dankbaarheid het meest officieel te tonen. Dat wil zeggen dat elke persoon die dat doet, C'est un culte plutôt d'action de grâce het is een dienst van actie van genade. à celui qui l'a créé. En degene die hem heeft gegeven. Et d'autre part, In andere deel, de demander la bénédiction à Dieu sur cet enfant. vragen voor de zegening van God op dit kind. Également, En, de s'engager à instruire l'enfant selon le Seigneur. en ook zichzelf te verbinden, het kind met de Heer. Et sur quoi est basée de telles cérémonies? En op wat is deze ceremonie gebaseerd? Jésus a accordé une grande importance aux enfants De Heer heeft geaccordeerd een grote belang aan de et kinderen. il a amené même des modèles pour nous et dit c'est pourquoi quiconque se rendra humble comme ces petits enfants sera le plus grand de votre destin. Een persoon die zo nederig is als deze kleine kind zal zo groot zijn in het koninkrijk van de Heer. C'est pour ça qu'on l'a présenté. Dat is waarom Christus ook werd gepresenteerd. Donc, bien aimé, les parents ont amené ce qu'on appelle les tourtettes ou soit les pigeons à l'église. Ça veut dire que nous ne baptisons pas des enfants, Dat wil zeggen, wij dopen geen kinderen, nous les présentons devant le Seigneur. wij presenteren hun voor de Heer. Et c'est pour ça que j'appelle de Dieu qu'on entoure En dat is waarom ik de dienaren van de Heer zal roepen, zodat ze zich kunnen et ses omdoen. enfants De moeder en haar kinderen, dont je vais présenter zodat ik het kind zal presenteren devant le Seigneur. voor de Heer.
dit merci Wij willen u bedanken pour ce moment de reconnaissance, voor dit moment van dankbaarheid. pour ce moment d'exaltation de grâce. Voor dit moment van dienst en actie van genade. Seigneur, il y a beaucoup de gens Heer, heel veel mensen qui sont partis mettre des enfants, willen hun kinderen, mais ne sont pas revenus dans leur maison. zijn niet teruggekomen in hun huis. Mais toi, tu as gardé cette U heeft beschermd deze moeder, allégresse de ces enfants, oh Dieu. deze vrouw en haar kinderen. C'est pour cela, Père, En het is waarom, Vader, la Bible dit, de Bijbel zegt, si toi tu ne gardes pas, als u niet beschermt, celui qui garde, garde en vain. degene die beschermt, die beschermt. La raison pour laquelle, Père, Dus waarom, Vader, je vais te dire merci wil ik zeggen dank u wel. et que c'est toi qui gardes, En wil ik zeggen dat u degene afin de bent garder ces enfants. zodat u deze kinderen kan beschermen. Dieu de gloire, Heer van glorie. Nyakala makose mekamala bakaseke, Mikamala shabakaba ose. Seigneur, c'est toi qui as donné cet enfant. U heeft dit kind gegeven. Et je veux que ces enfants soient couverts de ta grâce. En ik wil dat zij volledig gedekt zijn met uw genade. Seigneur Dieu de grâce, Heer God van genade. comme je l'ai dit, oh Dieu, Zoals ik zei, Heer. la semence d'un parent, Het zaad van een vader, van een ouder. Seigneur, ça se produit toujours. Die produceert altijd. Père, Vader. que ces petits-fils Dat deze kleine zoon, soient couverts de ta grâce. kleine dochter, volledig En qualité de ton serviteur, oh Dieu, genade in kwaliteit van uw je couvre, Seigneur, Dek ik haar. ta fille par le sang Uw précieux. dochter met uw waardevolle bloed. Elle ne répétera pas les choses de sa famille. Zij zal geen dingen doen van haar familie. La Bible dit l'homme mourra par son propre péché. De Bijbel zegt de mens die sterft door zijn eigen zonde. Et que cette fillette, Père, Dat deze dochter soit invisible volledig onzichtbaar mag zijn. aux yeux de la sorcellerie, In het ogen van de hekserij. aux yeux de In het l'envoûtement. ogen van de vervloeking. Que personne ne s'appuie de sa vie. Niemand zich mag misleiden met Je haar les leven. présente devant ton trône. Presenteer haar in uw voor uw Car troon. c'est toi qui gardes. Want u beschermt. La Bible dit si toi tu es pour De Bijbel nous, zegt als u voor ons qui bent, sera contre wie nous? zal tegen ons zijn? Papa, Vader, na kati ya vie na ye, in haar leven. akosala berere baboti Hij basala. zal geen fouten maken die haar familie Akose heeft gemaakt. distinguer na bana Hij génération na zal ye. zich verscheiden van de mensen van haar leven. Pesa ye mayele, Geef haar de pesa ye wijsheid. waka, Geef haar de pesa ye wijsheid. longévité. Geef haar de lange leven. A vivre kolika ntango nyonso nzambe. Seigneur, moto moko asabize na vie na ye te. Niemand zal Azala couvert de ton Hij esprit zal gedekt zijn met uw geest. et de la bénédiction. En met de zegening. Tu ne mourras pas, tu vivras. Jij zal niet sterven, jij zal leven. Et tu seras une grande bénédiction pour En tes jij zal een parents grote zegening zijn voor jouw et familie. pour la société. En voor de overheid. Laisse que Laat ta vie soit un miracle. jouw leven een Que les mirakel anges zijn. campent tout autour de ta En vie. de engelen om jouw leven heen Dans worden. le nom de De naam Jésus-Christ, van Jezus. sois béni Wees gezegend. et sois prospère. En wees succesvol. Malasa, Keya Balakase. Seigneur Dieu de grâce, Vader, Heer van genade. la Bible dit, De Bijbel zegt. les enfants viennent de toi, c'est une bénédiction qui vient de l'éternel. De kinderen zijn een zegening die komen Je van le de crois de Heer. tout mon cœur. Ik geloof met heel mijn hart. Tu as donné à la grâce ces enfants. U heeft gegeven deze vader. Ce sont des bénédictions pour elles. Zegeningen voor haar. Oui, Ja, Seigneur, Heer. que ces enfants Deze kinderen. soient couverts de ta grâce. Gedekt mogen zijn in uw genade. Aucun esprit qui peut, En dat geen ene geest Seigneur, déranger la vie de ces maar enfants. storen haar leven van haar kinderen. Aucun esprit de coutume, Geen ene geest ni de lien familial, oh Dieu, niet van cultuur en Mais niet van ces enfants familiesettingen. Maar dit kind, seront, Seigneur, comme une flèche entre les mains des chasseurs. zij zullen zijn als een pijl in het haar. In de Il handen van de arrivera à jager. atteindre les cibles, Père. Oui, Seigneur. Ja, vader. Oui, Père. Ja, vader. Il arrivera à atteindre ses projets. Zij zullen Il ne mourra pas, il vivra. Zij zullen niet sterven, zij zullen haar. Oui, que la grâce et le bonheur l'accompagnent, oh Dieu. En nog goede met hun mag Moto zijn. nyonso akotelema na bango kokoya Want die nzambe. voor ons zal staan. Moto nyonso kolinga ofute bango azala frappé d'aveuglement. Zij die zal blind raken. Grâce na yo accompagné mwana oyo Genade zal nzambe. met het kind zijn. Azala, Seigneur, fruit à bénédiction. Dat de vrucht mag zijn van zegen. La famille, De familie. la société. In de menigte. Esika nyonso akozala Overal waar die nzambe. zal zijn. Baangelu na yo bakampe tout autour ya vie na ye Over nzambe. hen mogen zijn. Mosika na ye baépidémie. Ver van hen. Mosika na ye bamaladie, oh Dieu. En de ziekte. Que l'intelligence et la sagesse soient là. Dat de intelligentie Le de partage de sa vie. Je le bénis au nom de Jésus. Zegen hem in de naam van Qu'il Jezus. soit couvert de ton onction, Dek Père. ons zijn met uw zalving. Koria Sama. Oui, Seigneur, je bénis ma fille Ja, Heer, ik zegen mijn dochter. entre tes pommes de main, In uw oh Dieu. handen. Allégresse soit bénie. Wees gezegend. Laisse que le ciel te soit ouvert. Laat de hemel nog Que open la zijn. bénédiction de Dieu soit ton En dat de partage. zegening van de Heer uw deel Lorsque is. tu rentreras
Que le Seigneur t'amène dans une autre dimension. Que le bonheur et la grâce t'accompagnent. Les choses que tu n'as pas pu faire l'année passée, que cela te soit facile cette année. Que Dieu te donne la sagesse d'éduquer les enfants. Que Dieu te donne la maturité. Que Dieu te protège dans tous tes projets. Lorsqu'on se verra encore, nous ne manquerons pas de célébrer le Dieu, le bon Dieu. Yoshua Massia, El Shaddai, lève-toi dans la vie de ta fille, oh Dieu. Que les choses qui n'étaient pas actives dans sa vie, je l'active au nom de Jésus-Christ. Aucun esprit de maladie, personne n'arrêtera ta vie. Toutes les paroles qui ont été prononcées contre ta vie, je l'annule au nom de Jésus-Christ. Ils te feront la guerre, mais ils ne te vaincront pas. Loin de toi l'esprit de l'erreur. Que la grâce t'accompagne. Que la bénédiction soit ton partage. Je te bénis au nom de Jésus-Christ. Amen. Est-ce qu'on peut acclamer les Seigneurs? Alléluia. Dieu te bénisse. Merci beaucoup. Écoutez-moi. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui va venir la féliciter? Venez la saluer. Reçois-la encore bien aimé. Venez la saluer et le dire soyez le bienvenu dans notre église. Venez la saluer, venez la saluer. Merci ma fille, que Dieu te bénisse. On acclame le Seigneur. On va passer au table du Seigneur. Qui le Seigneur a pardonné dans ce culte? Qui le Seigneur a pardonné dans ce culte? Il y a une personne que Dieu n'a pas pardonné. La zone est juste la lingala. Nani a monza bali misi na kitu. Loka de Christus Sonia Elambo. Nandela Elambo. Makambebele les gars. Bible dit qu'il a été pressé comme bien-aimé, comme le fruit, comme l'orange. Et le sang avait coulé. Son corps était déchiqueté. Et il a dit, et faisez-la pour moi à chaque fois quand vous le priez. Nous devons penser à lui. Le Christ avait payé le prix pour nous. Et à chaque fois qu'on est reconnaissant à Dieu, Dieu ne nous laisse pas. Amen. Hein? C'est pour ça que je souhaite aujourd'hui que nous tous, que nous prenions cela. Est-ce qu'on peut se mettre debout? On appelle les hommes de Dieu, on acclame le Seigneur.
Sur ma route, je chanterai, tu es fidèle. Venez, venez, s'il vous plaît. Et dans ma marche vers le ciel, tout peut sombrer. Si la peur met le doute sur ma route, oui, sur ma route je chanterai, tu es fidèle. Ceci est mon corps Jezus zei, hier is mijn lichaam. qui est donné pour vous. Die is gegeven aan jullie. Faites ceci en mémoire de moi. Doe dit in herinnering van mij. Et après, il prend encore En daarna nam hij une coupe. een kop. Il dit cette coupe En hij zei, deze kop est la nouvelle alliance à is mon het sang nieuwe verbond met mijn bloed. qui est répandu pour vous. Die is verstroomd voor jullie. Ainsi, je vais prier. En hier zal ik bidden. Père, ceci est ton corps. Vader, dit is uw lichaam. C'est à votre mémoire que nous le En prenons. het is in uw herinnering dat we dit doen. La Bible dit, De Bijbel zegt, lorsque tu étais sur la terre, toen u op aarde was, tu guérissais les maladies, geneesde u de zieken. tu ressuscitais des morts. En u liet opstaan de doden. Et nous prenons encore En wij nemen nogmaals ce corps deze lichaam et ce sang en dit bloed à cause de toi. door middel van u. Et nous savons, En wij weten c'est toi dat u qui as dit qu'on le fasse à heeft chaque fois. gezegd dat we dit moeten doen in Tu uw n'es pas un herinnering. homme pour mentir, Ik ben geen mens om te ni un liegen. fils de l'homme pour En u oublier. bent ook geen Ce zoon que van tu as dit dans ta God. parole, En u zei in uw tu woord. es derrière pour l'accomplir. U staat achter om het te Ma vervullen. prière, oh Mijn Dieu, gebed, Heer. que celui qui va la manger Dat degene die het zal eten, avec Seigneur reconnaissance, dat met avec erkenning, foi, met geloof,
Que sa vie soit Dat transformée. zijn leven Que getransformeerd zal celui qui est zijn. malade, En dat zij die ziek zijn, qu'il soit guéri. dat ze genezen zullen Que zijn. celui qui a le trouble Zij die problemen hebben, devienne en paix. dat ze in vrede zullen Père, zijn. Vader, je sais, ik weet tu es derrière ça. dat u achter dit Et staat. c'est toi qui en permets. En u heeft het toegestaan. Prenez ceci son corps Neem dit als zijn et nous lichaam. le vengeons au nom de Jésus. Et après il dit, ça c'est ma coupe qui est mon sang. Nous le prenons au nom de Jésus. Père, je proclame les miracles. Je proclame les miracles. Je les proclame au nom de Jésus. Oui, Seigneur, nous avons crié à ce que tu as dit. Élève-toi, lève-toi au milieu de nous et agis étant que Seigneur. Opère au-delà de nos pensées, afin que le peuple qui ont dit oui à ta parole voie ta main. Merci pour le pardon du péché. Merci pour la restauration. Merci pour la guérison. Ma prière va, bien-aimé, là où Maria est, au Dieu, afin que tu le fortifies et que tu donnes encore la force. Ma prière est là où Ken est. Seigneur, la Bible dit, lorsque Pierre était en prison, toute l'église priait pour lui. Et la Bible dit que Pierre était libéré. Libère ton peuple de cet endroit qui sont, c'est pas leur maison propice, Père. Je déclare qu'il y a rétablissement de ma mère génie totalement au Dieu dans le nom de Jésus. Je déclare au Dieu qu'un esprit de guérison circule là où ils sont, Père, au Dieu, qui voit ta main puissante dans le nom de Jésus-Christ. La Bible dit même si l'esprit de l'ennemi s'élève comme un fleuve, mais l'esprit de l'Éternel les mettra en fuite. Maintenant, j'ordonne à la maladie de quitter leur corps et que tu les guérisses dans le nom de Jésus-Christ. Et nous disons tous gloire et louange à toi, Seigneur.